Dat is ook waar, want we hebben inderdaad een intieme setting. Sandra Doevendans. Welkom allemaal hier in Ergen voor een mooie dialoogavond en debatavond. We zijn namelijk om het te hebben over relatieve armoede, het nieuwe normaal. Ik ben Kashif Amin. Ik ben jullie moderator voor vanavond en ik hoop dat ik jullie er veilig doorheen kan loodsen. Ik ben geboren en opgegroeid in Amsterdam. Amsterdam-West, bij het Mercatorplein. Het Mercatorplein dat er vandaag de dag heel anders uitziet. In mijn tijd, toen ik daar opgroeide, was er heel veel kleur. En nu is het iets meer gemengd, maar ik heb nog steeds het gevoel dat er bepaalde lijnen zijn. En daarom ben ik uiteindelijk ook gaan werken voor Bureau Discriminatiezaken Kennemerland. Als voorlichter en als trainer. Want ik geloof namelijk in een inclusieve samenleving. Een samenleving waarin we het met z'n allen doen. Daar geloof ik in. Maar als je leeft op de rand van armoede, heb je misschien het gevoel dat je niet meedoet. Of dat dat allemaal iets moeizamer gaat. En daarom is vanavond zo belangrijk. Want, wat hebben we gezien? In 2022 is er sprake van inflatie. Koopkracht is gedaald. Dus er zijn hele grote groepen die zijn geraakt. Zeker de groepen met een kleine portemonnee. Die kunnen niet meer meedoen. En ik hoop dat we vandaag en kunnen definiëren wat is relatieve armoede. Wat zijn de knelpunten? En ik hoop ook dat de experts en de ervaringsdeskundigen ons ook kunnen helpen met het formuleren van een mooi toekomstperspectief. Daar gaan we het vandaag over hebben. Ik stel voor dat ik de sprekers dan maar naar voren ga halen en de experts. Stella de Zwart, die wil ik als eerste naar voren halen. Zij is spreker, adviseur en raadgever op het gebied van armoede, schulden en ernstige schuldnood. Je mag plaatsnemen. Ik zou vooral de trap nemen. Dus aan die kant. Auteur van het boek Armoede krijgen gratis, dat ze schreef over haar eigen ervaringen door haar scheiding en problemen met haar gezondheid, komt Stella in de schuldsanering terecht. En Stella is vanuit de bijstand gestart met haar eigen onderneming en zet haar verhaal nu in om anderen te helpen. Stella, de vraag die vandaag centraal staat is natuurlijk relatieve armoede. En wat is dat? Je krijgt van mij 1 minuut om te formuleren wat is voor jou relatieve armoede. Zij die vraag willen beantwoorden. Er ligt daar een microfoon. Hallo allemaal. Goedenavond. Goedenavond. Wat voor mij persoonlijk relatieve armoede is, als je gewoon geen geld hebt. Hoef ik niet lang over na te denken. Als je gewoon geen geld hebt? Dat is voor mij armoede, want dan kan ik de rekeningen niet betalen. En kan ik geen brood, geen eten, geen drinken, kan ik kopen voor mijn kinderen. Dus ik noem dat zelf relatieve armoede. En wat is dan volgens jou absolute armoede? Als je helemaal geen geld hebt. Okay. Dus als je echt in het rood komt te staan. Okay. Dus als ik het eventjes betrek op mezelf, dat ik een bijstandsuitkering heb of had. Ja. En dat ik de laatste week van de maand heb ik gewoon geen geld meer. Omdat ik het belangrijk vind om eerst al mijn vaste lasten te betalen. En dat we alles in huis hebben. En dan eten we daarna de laatste maand uit de koelkast of uit de vriezer. Ja. Dus dat noem ik best wel een beetje armoede. Want stel je voor dat er iets gebeurt, heb je gewoon geen rode cent meer. Dankjewel. We gaan hier nog verder op door. Dankjewel voor deze introductie. De tweede die naar voren we halen is kerstverse gemeenteraadslid Sandra Doevendans. Van de Partij van de Arbeid. Jij mag inderdaad ook plaatsnemen. Je hoeft ook inderdaad niet gebruik te maken van de trap. In 2005 kocht jij een café in Amsterdamse Pijp. Die na 1,5 jaar de omstandigheden met een tonverlies moest verkopen. Dus je weet als geen ander hoe het is om in de schulden te zitten. Wat is voor jou relatieve armoede? Ja, dan moet ik natuurlijk iets anders zeggen dan wat jij zei. Ik denk dat als we kijken naar absoluut en relatief, ik denk dat we hebben heel vaak het over cijfers. Mensen leven onder de armoedegrens en dat is dan een bedrag. Dat bedrag is dan een soort absolute armoede als je daaronder zit. Terwijl wat je nu ziet is natuurlijk met de inflatie en met alles wat duurder is geworden. En de energieprijzen die echt de pan uitreizen. Dus als nu je energieabonnement stopt, moet je een nieuwe afsluiten. Ja, dan ben je gewoon aan het overleven. Terwijl volgens de regels
nou, leef je helemaal niet in armoede, maar je bent wel elk dubbeltje aan het omdraaien. En je bent ook aan het einde van de maand aan het denken, ja, hoe moet ik dit doen? Ja. En keuzes aan het maken van, ja, ik laat die verwarming maar uitstaan en ga met een extra trui in de kou zitten. Ja. Zodat ik al mijn rekeningen kan betalen. Ook even voor onze beeldvorming, want je bent kerstvers gemeenteraadslid. De armoedegrens, is dat de bijstandsnorm? Ja, dat is iets boven het is 120%, gaan we ervan uit. Dus dat is nou, 1200 euro of zo. Voor een alleenstaande? Ja. Oké. Okay. Nou ja, en dat is natuurlijk... Ja, we zitten hier in Amsterdam. Daar heb je echt helemaal niks aan, want dan heb je net misschien je huur betaald. Ja, dat is een heel goed punt. Het ligt natuurlijk ook nog eens aan waar je woont. Waar je woont. Dus een huur kan ook heel erg drukken op je financiële vrijheid. Zeker, we hebben een wooncrisis. En dat is het enge eigenlijk aan armoede. Het heeft met zoveel zaken te maken. Want ja, hier in Amsterdam... En al die zaken gaan we belichten. Ja, ik mag je eigenlijk alleen maar een minuutje geven. Dus ik stel voor dat we doorgaan. Dankjewel, Sandra. De volgende die naar voren wil halen is Noeska. Noeska Veerman. Die houdt zich als onderzoeker bezig met het bestuderen van gedragsverandering van mensen. En is werkzaam bij Nibud. Hier verdiep jij je in actuele vraagstukken van Nederlandse huishoudens om grip te krijgen op hun financiële situatie. Noeska, ik ken je niet en ik mag je ook nu al heel erg graag, maar toch mag je niet op mijn plek zitten. Oh nee, dus je mag daar naast Sandra gaan zitten. Ja, ja, ja. Ik wil ook wel iedereen vragen stellen hoor. En ook aan jou zou ik zo meteen de vraag stellen. Wat is voor jou relatieve armoede? Maak vooral gebruik van die microfoon. Ja, het is heel goed dat je zei dat je het niet te veel over cijfers moet hebben. Ik zit bij het Nibud. We doen heel veel met cijfers. Maar we doen ook wat kwalitatief onderzoek. En relatieve armoede is een vrij lastig begrip. En wij werken vooral vanuit niet te veel, maar toereikend budget. En eigenlijk komt het wel op hetzelfde neer. Dat op het moment dat je vaste lasten en je... huishoudelijke uitgaven, waaronder je dagelijkse boodschappen. En dan ook nog je reserveringsuitgaven voor de uitgaven die je niet iedere maand hebt, maar wel die terugkomen, dus kleding en zo. Als je die niet kan doen, dan wordt het best nijpend. Ja, dan kan je wel spreken over een soort relatieve armoede. Ja. Oké, okay, dankjewel voor deze bijdrage nu al. Justine Feitsma, je houdt zich bezig met CNV Jongeren met arbeidsmarktgerelateerde vraagstukken. En sinds 2020 maak je je ook sterk voor de coronageneratie, die het de aankomende jaren volgens mij behoorlijk lastig gaat krijgen. Daar zometeen meer over relatieve armoede. Oh, sorry. Ik vind dat de vorige panelleden natuurlijk al heel goed hebben samengevat. Voor mijzelf zit het dan ook nog wel meer op dat je best wel vaak spreek ik jonge mensen en die kwalificeren zichzelf niet als in armoede of relatief arm. Maar dan merk je eigenlijk dat ze wel, wat jij ook al terecht zegt, eigenlijk niet rond kunnen komen of net rond kunnen komen. Niet kunnen sparen, geen vermogen op kunnen bouwen. Ja. En dan dus ook achterlopen. Je kan geen huis kopen, je hebt geen spaarrekening. Ja. Dat vind ik ook wel... Ik heb laatst toevallig iemand die inderdaad in voedselbonnen werd betaald. Dat soort dingen. En, iemand werd in voedselbonnen betaald? Ja. Ja, voedselbonnen. Dat was in Cuba? Dat was hier. Dat was in Nederland. Ja. Ja. Interessant. Daar wil ik zometeen ook wel meer over. Ik denk het publiek ook. Dan ga ik naar de volgende spreker die ik graag naar voren wil halen. Dat is Hendrik Noten. En hij schreef het boek Fantoomgroei samen met Sander Heijnen. Hij is bestuurskundige en onderzoeker gespecialiseerd in sociaal-economische thema's. Wat is voor jou relatieve armoede, Hendrik? Ik heb trouwens afgesproken van tevoren dat ik ze allemaal gewoon mag tutoyeren. Dus ik zeg gewoon Hendrik. Ja, zeker, zeker. Superveel gezegd. Voor mij is relatieve armoede eigenlijk ook dat je aan het eind van de maand nog net je rekeningen kan betalen. Dat de Nederlandse overheid ook tegen je zegt, je bent niet arm. Maar dat je eigenlijk niet in staat bent om echt aan te sluiten bij wat je zou willen als je in Nederland woont. Dat je je kinderen eigenlijk net niet kan bieden wat andere mensen hun kinderen wel kunnen bieden. Denk aan de sportclub, zaken als de bibliotheek. Dat je in dat, we noemen dat niet arm, op papier noemen we dat niet arm. Maar ja, het is wel een soort armoede waar je eigenlijk maar heel moeilijk uit kan komen. Oké, dankjewel. Mensen hier in het publiek. Ik zal uiteraard vragen stellen. Jullie krijgen ook de gelegenheid om vragen te stellen. En er is ook een livestream. Dus mensen die nu aan het meekijken zijn,
voel je vrij om gebruik te maken van social media om vragen in te sturen. Dan is nu aan mij de taak om naast de panelleden te gaan zitten. En moet je wel gaan zitten natuurlijk. Ik ga mijn best doen. Hoezo? Heb je daar geen vertrouwen in dat ik ga zitten? Nee, waarom dat... Justine. Jij waarschuwt voor een verloren generatie als er niets wordt gedaan. Ja. Aan de positie van jongeren op de arbeidsmarkt. Wat maakt jongeren zo kwetsbaar? Nou, de verloren generatie was vooral in de context van corona. Dus dat je ook echt in de elkaar weinig ziet. In ieder geval fysiek ziet. En dat jongeren niet naar school konden of naar hun werk konden. En dus daar de dingen oppikten die eigenlijk je vanzelfsprekend in... in je maatschappij oppikt. Dat je thuis achter een scherm zit. En dat leerlingen dus gewoon, nou maar zeggen, vanuit bed lessen bijwonen. En daar zie je nu nog steeds trouwens effecten van. Hè? Dus echt wel leerlingen in de klas die moeite hebben met communiceren of uit zichzelf de hand opsteken of dat soort dingen. Dus daar zie je echt nog wel gevolgen van. Dus dat was echt de mentale gezondheid ook die erachter zit nog van de verloren generatie. Ja. Oké, dat klinkt best wel heftig. Als ik het zo mag stellen, is dat heftig? Nou, ik vind dat die corona-effecten best wel heftig zijn geweest. En vooral als je nu inderdaad de financiële effecten ook nog erbij oprekent, ja. Justine, Noeska. Ja. Jij werkt bij het NIBUD. Ja. En je bent, als ik het goed heb, onderzoeker. Ja. Welke groepen zijn het hardst geraakt volgens het NIBUD? Nou, wat wij doen bij het NIBUD is, we maken dus een overzicht van de inkomens en de uitkeringen die mensen hebben. En dan zetten we dat uit tegen een uitgavenpakket. En dat is op basis van het CBS en het voedingscentrum en allerlei instanties. En die zetten we tegen elkaar uit en dan kijken wat er onderaan de streep overblijft. En dat doen we dan per gemeente. We nemen ook nog landelijke regelingen mee en gemeentelijke regelingen. En dan zien we nu... met het prijspel van januari zonder de energietoeslag dat vooral alleenstaande al €62 tekort komen maandelijks. Dat stellen met kinderen meer dan €300 per maand tekort komen. En dat, zo uit mijn hoofd, hè, rond de 337 was het om precies te zijn, dacht ik. En de zelfstandige 18-jarige die kan gewoon echt niet rondkomen. Die heeft op bijstandsniveau... €700 per maand tekort. €700? Ja, de maandelijkse, dat is tussen de 18 en de 23 krijgen ze een bijstandsuitkering van €260 per maand. Ja. Als je dan huur- en zorgtoeslag daarbij optelt, dan wordt het €560. Nou, ga maar na, de rekeningen in Amsterdam zijn wat hoog. Ja. Het gaat snel. Het gaat heel, en als we het hebben over dat de rekeningen heel erg hoog zijn. Hendrik, jij bent schrijver van Fantoomgroei. Kan je dat uitleggen? Van die titel? Dat is één. De titel, inderdaad. Ja. Maar ook, ik hoor hier dat er flinke tekorten zijn. Maar volgens mij is onze economie juist gestegen. Ja, zeker. Ja, ik heb het boek Fantoomgroei geschreven met Sander Heijnen. Je noemde het al even. En die term fantoomgroei, die hebben we eigenlijk verzonnen... omdat we allebei jarenlang in de krant, op televisie... ook al in ons werk, Sander was journalist voor de Volkskrant. Dus die schreef daarover. Die moest ronkende stukken schrijven over dat het goed ging met de economie. En dat er groei was en groei en groei. En die schreef eigenlijk op van, en dat is fijn, dat is goed. We worden met elkaar rijker. En toen ontdekten we in feite met z'n tweeën dat we rijker worden op papier. Dat eigenlijk heel veel werkende mensen, heel veel gezinnen, dat helemaal niet meemaken. Dus ze lezen er misschien over in de krant, ze zien het op televisie, ze horen het op de radio. Maar voor hen bestaat die groei helemaal niet. Dat is een soort spook, een soort fantoomgroei. En een van de plekken waar je dat heel erg ziet, zeker ook de laatste tijd, dat is inderdaad bij die jongeren. En zeker op dat jongeren, die jongeren medewerkers, die werken over het algemeen vaker dan gemiddeld voor bijvoorbeeld op het minimumloon. Ja. Nou, we weten dat het minimumloon in Nederland al jarenlang stilstaat. Eigenlijk steeds lager en lager is geworden, relatief gezien. En dus is het ook niet zo verbazingwekkend dat zeker nu die inflatie zo toeneemt en die prijzen zo stijgen, dat ook je ziet dat die groepen eigenlijk als eerste in de problemen aan het komen zijn. Groepen komen als eerste in problemen, zeg jij. Maar is het een taboe onderwerp, Sandra? Want jij hebt zelf in de schulden gezeten.
hoe moeilijk is het of hoe makkelijk is het om het te hebben over betalingsachterstanden? Nou ja, ik denk heel moeilijk. Ik denk dat iedereen hier, je hoeft de tv maar aan te zetten. Volgens mij Temptation Island. We praten over alles in Nederland, want we zijn natuurlijk super open-minded. Behalve wat je verdient. Ja. En wat je uitgeeft. En we hebben nog liever een dure auto voor de deur staan, maar eten elke dag pindakaas op brood. En dus, jam. Nou ja, dat is een goede combinatie toeval. Sorry. Maken. Ja. Nee, maar even, dit is een grap. Maar ja. Het is natuurlijk wel gewoon iets wat heel erg. Het brengt heel veel schaamte met zich mee. Ik bedoel, toen ik een ton, kijk, nu kan ik het zeggen. Ik had een ton schuld. Maar toen wist niemand het. Je denkt toch niet dat ik. Waarom wist niemand het? Nou, omdat ik dacht, weet je, je hebt een zaak. Dat gaat dan moet je al verkopen. Dat is al dat je denkt. Ja. Loser. Heb je ook nog een ton schuld? Nou, tweede loser. Daardoor gaat je relatie kapot. Want stress om geld is het ergste wat je kan hebben. Ja. Nou, ben je alleenstaand moeder. Drie keer loser. En dan ben ik ook nog vrouw van kleur. Ik dacht, nou, dat stukje laat ik even zitten. Dat ga ik niet delen met de mensen, hoor. Nee, heel fijn dat je het nu wel met ons deelt. En nu durf je het ook om ja, te delen. Ja, eigenlijk is het heel erg slap. Want ik bedoel, het is nu klaar. En nu durf ik het pas te vertellen. Maar je was heel erg jong, volgens mij. Ja, ik was uiteindelijk 23 toen. 23. Ja. Stella, ik heb... Ja, ook jouw verhaal gelezen. Volgens mij was jij iets ouder al. En, ja, ik was nee, tegen de tijd dat jij in de schulden terecht kwam, daar heb ik het over. Dat moet anders zijn. Ik kan me voorstellen dat het een heel andere ervaring is op het moment dat je heel jong bent en schulden krijgt. Want je had al volgens mij een rijk bestaan achter je. Of heb ik dat verkeerd gelezen? Nee, dat heb je goed gelezen. Ja, achteraf kan je heel veel dingen zeggen van dat of je nou jong of oud bent. Ik denk dat het gewoon... altijd gewoon heel vervelend is als je veel schulden hebt. En ik was, toen ik de schuldsanering inging, was ik, nou, 45, nee, ik weet het niet eens meer, 5 of 46. Ja, dat vond ik best wel erg. Waarom vond je dat zo erg op 45-jarige leeftijd? Nou, omdat het een opstapeling van alles bij elkaar was. Dus ik was, nou ja, wat jij net ook eigenlijk al een beetje zei, ik was dan gescheiden, alleenstaand. Ik had mijn baan was ik kwijtgeraakt, mijn auto was ik kwijt, mijn status was ik kwijt. Ja. Eigenlijk alles van de buitenkant was ik kwijt. En ik raakte daardoor ook mijn vrienden kwijt. Dus ik voelde me heel eenzaam daarin. En ik vond het nog vervelender dat je daardoor minder vrienden ook weer over de vloer kreeg. Omdat je niet meer de leuke, gesjeesde verhalen kon vertellen. En ik vond het jammer dat ik alleen maar water op tafel kon zetten in de plaats van flessen wijn op tafel kon zetten. Okay. Dus je hele sociale leven, bij mij viel dat ook in. Wat kunnen we dan stellen dat het hebben over schulden een taboe onderwerp is? Het is een taboe onderwerp, maar we blijven te veel zeggen, maar dat vind ik, ga je gang. Dat het een taboe is. Dus het is een taboe, maar als we stoppen met het woord te zeggen dat het een taboe is, wordt het waarschijnlijk minder taboe. Oké, maar ga ik toch even peilen, ook in het publiek. Wie kent hier mensen met een betalingsachterstand in zijn omgeving? Nou, is er iemand die erop wilt reageren of over wilt vertellen? Steek dan een hand omhoog. Nou, dan bevestig je wel dat het taboe-onderwerp is. Oh, zie je wel, er wordt wel over gesproken. Super, ik loop even naar je toe. Ja, ga je gang. Ja, niet zozeer vanuit mijn directe omgeving, maar meer vanuit het werkveld. Ik ben een buurteammedewerker. Dus ik werk eigenlijk met Amsterdammers die problemen hebben op verschillende leefgebieden. Waaronder financiën. En ik kom geregeld Amsterdammers tegen die financieel gezien gewoon in de knel zitten. En dat zijn er een heleboel. Dus ja, ik ken heel veel mensen met betalingsachterstanden, ja. En niet een klein beetje ook. Je ziet dat er heel veel schaamte is natuurlijk. Je ziet dat ze echt in de knel zitten met hunzelf. Niet weten wat ze ermee aan moeten. Niet weten waar ze moeten beginnen. En die schulden worden alsmaar groter. Alsmaar groter. En op een gegeven moment zitten ze echt in een diepe dal. Soms moeten we echt op ze afstappen. We moeten naar ze toe gaan. Dus doen we ook outreach te werk een beetje. Dat we zichtbaar worden in de wijk. En echt op ze afstappen. Want niet iedereen durft erover te praten. Dus ik merk dat er heel veel vraagverlegenheid is. Dank je wel. Geen dank. Iemand die ook een masker voor zich hield. Dat zien we ook terug in het boek van... Sandra Doevendans, want jij bent namelijk auteur van het boek Schone Lei, is Edson de Graza. Die heb jij geïnterviewd.
Als dat quote van die quote is volgens mij te vinden in jouw boek. En die staat inderdaad ook binnenkort achter jou. Op het scherm. Edson hield jarenlang een masker voor. Niemand wist van zijn schulden en niemand merkte het ook. Want Edson is een vrolijke man die van een dolletje houdt. Althans, dat dacht hij. Totdat zijn collega Marjolein Sanders, de zorgcoördinator, hem vroeg hoe het nu echt met hem ging. Ze zaten in een kamertje en Edson probeerde nog de schijn op te houden om met al zijn enthousiasme te vertellen hoe goed het wel niet ging. Marjolein geloofde hem niet en dat was het moment dat Edson brak. Hij voelde zich gezien en vertelde alles van de afgelopen jaren. De zware, grote rugzak die hij meesleepte viel open. Sandra, wat doet financiële stress met je? Want je hebt het zelf ook meegemaakt, je hebt het Edson horen vertellen. Nou ja, dat is het ook. Je bent eigenlijk aan het overleven. Ik had een ton schuld. Ik was zwanger van mijn zoon. Dus ja, je moet ook gewoon door. Dus ik ging heel veel werken. En ik probeerde maar overal betalingsregelingen te treffen. Want toen ik kwam bij de schuldsanering, ik had een zaak gehad. Dus dan moest je naar de zakelijke schuldsanering. Toen zeiden ze, ja, dan moet je werken, logisch, om aan je betalingsverplichting te voldoen. Maar ik wilde heel graag naar school, want ik was 23 en ik had geen diploma's. En ik wist gewoon, als ik een diploma zou halen, dan zou het goed komen. Nou ja, en toen der tijd, gelukkig is dat nu anders. Dus als je jong bent, dan zijn er meer regelingen, maar toen niet. Dus die financiële stress, dat was gewoon heel zwaar. Want je bent moeder, je wil je kind dingen geven. Je bent aan het werk, omdat je denkt, ja, dan komt er weer een of andere boze deurwaarde aan de deur. En dat wil je niet. Dus je rent jezelf eigenlijk voorbij. En dat was bij Edson ook. En dat is bij heel veel mensen die ik heb geïnterviewd. Is dat mensen maar doorgaan en doorgaan en doorgaan. En nou ja, net als wat jij eigenlijk in je voorbeeld al geeft. Hè, doordat mensen er jaren over doen. Omdat ze eigenlijk, dat is ook iets wat we met elkaar hebben gecreëerd. Wat hebben we met elkaar gecreëerd? Nou ja, Nederland heeft een soort van maakbaarheidsideaal. Waarin je zegt, nou, als je gewoon je best doet, dan komt het goed. Dus gaat het niet goed, dan ligt het dus aan jezelf. En eigenlijk is ons, we zitten hier in Amsterdam, de hele stad is gebouwd op rente en schuld. Dus het is ook iets wat in onze cultuur zit. Van ja, weet je, dan moet je gewoon blijven betalen. En dan is het jouw probleem. Maar als het heel erg goed met me gaat, ja, dan ligt dat ook aan mij. Want helemaal niet dat ik 7 of 10 of 20 vinkjes heb. Nee, dat is mijn verdienste. Dus als je het dan ook hebt over wat het doet met een mens, als het dus mislukt, ja, dan je spiegelt jezelf aan de mensen om je heen en de mensen op social media. En dat doet pijn. En nou ja, zeker zo'n type als Edson, die is een hele vrolijke gozer als je hem ziet. En dat was hij toen ook. En dit gebeurde pas 10 jaar daarna. En dit heeft hem gebroken. Ja, zij zag hem echt. Zag hem en toen ging er iets open. En dat... Stella, werd jij gezien? Toen jij in de schulden zat, voelde jij je gezien? Nee, omdat ik mezelf ook niet zag. Kan je die uitleggen? Ik vond het... Ik had zeg maar op 2 manieren had ik een schuld. Ik had een schuld omdat ik een huis had van 4,5 ton. Dus ik zat vast aan mijn ex-partner. En tegelijkertijd had ik een kleine schuld van 8000 euro. Maar mijn omgeving hoorde alleen maar mijn verhalen van hoe ingewikkeld het was om van mijn ex-partner af te komen. Ja. Dus ik zag de schuld wel, maar ik zag het grotere probleem eigenlijk meer dat ik niet vooruit kon, omdat ik zo vast zat in dat web. En overal waar ik kwam, bij ieder nieuw loket, was het gewoon heel moeilijk om weer uit te leggen dat ik niet een hele grote schuld had, maar dat ik een schuld had van 4,5 ton. Ja. En dat duurde gewoon heel erg lang voordat ik gezien werd. En uiteindelijk werd ik gezien door een sociale raadslid die tegen mij zei, het enige waar je van je schuld af kan komen van het huis, is door in de WSNP te gaan. En dat vond ik het allerergste om te horen. WSNP is wettelijke schuldsanering natuurlijke personen. Ja. Dan zit je dus in de schuldsanering en hij zei, dat is de enige manier voor jou om eruit te komen. Ja. Ja. Ook even voor het publiek en de mensen die thuis aan het luisteren zijn. Wat is dan precies de schuldsanering? De schuldsanering die ik zelf heb meegemaakt. Iedereen maakt hem op zijn eigen manier mee. Maar die ik mee heb gemaakt was dat ik 3 jaar lang voor 50 euro, ongeveer 50. Tussen de ene keer was het 50 euro, de andere keer 60 euro, rond moest komen. Mijn bewindvoerder die ik had, die was gewoon heel prettig. Ik mocht gewoon alle post zelf ontvangen. Dus dat was ook gewoon heel erg prettig. Ja. Dus ik voelde dat ik wel heel erg gevangen zat in budgetair gezien.
Maar voor mij persoonlijk viel er een last af, omdat ik van dat huis af was, van die 4,5 ton, en dat ik in mijn eigen sociale woning kon blijven wonen. Want als dat huis niet verkocht was, moest ik met mijn kinderen, eigenlijk de straat op. Want je mag niet en een koophuis hebben en een sociale woning hebben. Dus voor mij was het zeg maar mijn redding. En ik vond het niet erg om op die blaren te zitten, omdat ik en van mijn ex af was en van het huis af was en veilig in een huis zat. Het positieve is wel, als ik zo luister naar Sandra en naar Stella, is dat je kan er dus wel uitkomen. Het is mogelijk. Het is mogelijk, maar je moet heel gedisciplineerd zijn. Je moet gewoon echt een budget maken per week, per maand, per jaar, wat je wel uit kan geven en niet uit kan geven. En dan is het nog dat je, ik heb dan meegemaakt dat tegelijkertijd je wasmachine kapot gaat, je koelkast. De incidentele uitgaven. Ja, en dan hang je. Hendrik. Ik zie jou namelijk stuiteren op je stoel. Dus volgens mij wil je wat zeggen. Nee, nou, ik zit een beetje te stuiteren, omdat ik heb nooit zelf in de schuldsanering gezeten. Dus ik heb enorm respect en waardering voor jouw verhaal en voor jullie verhalen. Maar en het is ook goed dat er een traject is in Nederland om inderdaad, jij zei even, kan je eruit komen? Volgens mij ja, dat kan. Maar ik denk dat het belangrijk is om te benadrukken dat dat is dus geen pretje in Nederland. Dat is echt een lang en hard project. En je noemde even bewindvoerder tussen neus en lippen door. Hè? Dan ga je dus niet meer over je eigen uitgaven in Nederland. Ja. Nou, je zei, ik mocht mijn eigen post nog openmaken. Dat kan ook niet zo zijn. En dan is wel, wat bij mij heel erg als vraag opkomt, is dat het wel zo is dat we dus in een land leven waar we ongelooflijk rijk zijn, waarin toch armoede voortkomt en waarin we dat een heel erg individueel probleem hebben gemaakt. En ook eigenlijk toch met een soort, ja, heel erg wel individuele disciplinering mensen helpen om daaruit te komen. Ik zie jou ja knikken. Dat vind ik dus goed, dat het kan. Maar het is wel heel krom, omdat de manieren waarop mensen in de schulden komen niet altijd hun schuld is, zeg maar. Je zegt, het is we hebben er een individueel probleem van gemaakt. Wil je daarmee zeggen dat het eigenlijk een probleem is van de maatschappij en dat het te weinig wordt benadrukt? Ja, vind ik wel. Ten eerste ja. Maar dus ook de manier waarop je eruit kan komen, wordt je wel echt wat opgelegd als individu. Je moet echt wel ergens doorheen. Dus het is niet zo dat wij in Nederland zeggen van, nou, weet je, je bent in de schulden, jammer joh, we helpen je om eruit te komen. Zo werkt het hier toch echt niet. En dan komt inderdaad wel de vraag, is het ook altijd de schuld van iemand dat diegene daarin terecht is gekomen? Of bieden we mensen soms gewoon bijna geen uitweg? Zijn er ook vragen uit het publiek? Jij hebt een vraag? Ik loop naar je toe. Oh, sorry. Zou je jezelf ook willen voorstellen wie je bent? Oh ja, is goed hoor. Hallo. Hou vast hoor. Ja, is goed. Hallo, ik ben Marisa en super bedankt dat jullie hier vandaag zijn. Ik had een vraagje, want jullie hebben het eigenlijk over systemische structurele problemen en ook over de maakbaarheidsgedachte die heel erg ingebed zit in onze cultuur. En ik denk dat het ook heel erg te maken heeft met onze politieke economie, want we hebben gewoon natuurlijk het kabinet Rutte en dat is heel erg van de individuele verantwoordelijkheid, heel neoliberaal. Dus zou dan misschien ook een oplossing zijn dat veel meer mensen gemobiliseerd worden om naar de stembus te gaan om die neoliberale ideologie eruit te stemmen, zodat, we hebben net Hendrik al gehoord, maar toen ik aan het Google was, zag ik dat Hendrik, volgens mij, je maakt ook podcast. En volgens mij heb je ook het neoliberalisme besproken en was je ook geen fan van Rutte. Dat is wat ik gelezen heb. Heb ik het fout? Want dat sluit misschien ook aan bij hetgeen wat zij vraagt. Ja, dat dat nu ook over mij te lezen is. Ja, ik ben ook benieuwd wat de vakbond ervan vindt. Die mag hierna. Ik denk dat dat dus systemisch is ook, ja. Ja. Dus er is een heel menselijk verhaal, daar hadden we het net volgens mij over. Ik denk dat dat heel belangrijk is dat we daar dat we daar naar kijken en wat het betekent. Maar het is ook systemisch. Kijk, even heel simpel. Ja. Dat wij mensen hebben die op Schiphol met bagage slepen, maar niet rond kunnen komen zonder toeslagen van de overheid. Ja. Dat is natuurlijk eigenlijk heel gek.
En dat als het dan een keer fout gaat met die toeslagen, dat je dan een betaalachterstand oploopt, die oploopt totdat je op een gegeven moment de deurwaarde aan de deur hebt en in de problemen komt. Dat is natuurlijk eigenlijk heel gek. Terug naar de vraag, is het de schuld van Rutte? Ja, alles is de schuld van Rutte. Nee, dat is dat... Ik chargeer het een klein beetje. Ja. Is dat de schuld van Rutte? Nou, dat kunnen we met politieke keuzes voor een belangrijk deel wel veranderen, ja. Dus een andere minister-president zou daarin wel verschil maken. Dan wil ik ook, nou ja, vakbond wil je ook heel graag horen. Nou, CNV? Ik onderschrijf wat je zegt. Volgens mij, dat werd net ook al gezegd, er is een idee van je moet jezelf, je kan jezelf omhoog werken in Nederland. En dat kan echt niet altijd. Als jij in echte armoede opgroeit, dan is dat heel moeilijk om dat te doen. Terwijl er in de maatschappij wel gezegd wordt dat dat kan en dat je dat zou moeten kunnen en anders is het je eigen schuld. Maar goed, er zijn heel veel voorbeelden van kinderen die het heel zwaar hebben op de basisschool. Geen ontbijt, thuis heel veel agressie of zo of andere problemen. Nou, dat soort dingen. Dat is al heel lastig. Maar we kijken als maatschappij natuurlijk ook heel wantrouwend. En dat is wel een overheid, vind ik wel echt van de overheid. Heel wantrouwend naar mensen die het zwaar hebben. Dus mensen in de bijstand of mensen die inderdaad in de schulden komen. Ja. Of dakloze mensen. Je moet altijd eerst bewijzen dat jij een woning mag hebben voordat jij een woning krijgt. Terwijl je waarschijnlijk veel beter zou herstellen, laat maar zeggen, van bijvoorbeeld een drugsprobleem of een ander probleem, als je eerst die woning zou krijgen. Maar wij gaan in Nederland gaan we alleen maar uit van een wantrouwen. En ook met het... Ik moet stoppen. Hetzelfde met het minimum... Ik ga die nog noemen. Hetzelfde met het minimumloon natuurlijk verhogen nu. Dan wordt dan heel mondjesmaat gedaan, terwijl er echt behoefte is aan hogere minimumlonen. En aan de achterkant, wat ze doen, is dat niet alleen gaat het heel weinig omhoog, maar ze gaan ook nog eens mensen in de bijstand korten. Dus die mensen die er een heel klein beetje op vooruit zouden gaan, gaan we aan de achterkant nog eens even aanpakken. Sandra. Dus dat zijn dingen waarvan ik denk systemisch. Dankjewel. Sandra, jij bent gemeenteraadslid. En een deel van de vraag was ook, nou, hoe kunnen we ervoor zorgen dat mensen gewoon op een andere politiek leider gaan stemmen? Jij zit in de politiek, dus jij weet hoe het is om te stemmen en dat er mensen op je kunnen stemmen. Hoe kunnen we de mensen mobiliseren? Ja, kijk, ik denk dat ook wel iets is wat we met elkaar moeten doen. Hè? En ook het gesprek aan blijven gaan. Wil je echt verandering? En ik snap het, hè? Want je bent gewoon... Want net wordt ook al gezegd, dat is wel de overheid. Maar hoe de fuck is de overheid? Wij zijn, wij kiezen die mensen, weet je wel? En als je niet naar die stembus gaat... Maar ja, dit is natuurlijk mijn, weet je wel? Ik bedoel, er is maar één manier om hem uit het torentje te krijgen. En dat is om te gaan stemmen. En dan natuurlijk een andere partij. Dus dat moeten we met elkaar doen. En ik denk dat een ander punt... Want het is helemaal waar wat jullie zeggen. Hè? Het is allemaal gewoon. Het is heel erg dat we kijken naar straffen in plaats van vertrouwen. Maar ik hoop ook dat we met elkaar wel. Want er zijn ook mensen thuis aan het kijken. Misschien zitten hier ook al mensen met een kleine portemonnee. Of juist niet, maar gewoon niet rond kunnen komen. En denken: ja, het is eigenlijk allemaal kut. En als ik daarheen ga, dan word ik gestraft of wat dan ook. Godzijdank zitten we hier in Amsterdam. Daar hebben we nog best wel een medemenselijk beleid. En wat ik wel mee wil geven is dat ik ook echt wel zie... Stella spreekt ook op heel veel plekken. Ik word ook vaak bij gemeentes gevraagd. Er is een verandering gaande. We hebben nu een minister voor armoede. Twee jaar geleden bij de begrotingsbehandeling hoorde ik meneer Rutte zelf zeggen van ja, misschien die hele meritocratische idee was misschien toch niet helemaal. Het meritocratische idee. Ja, dus de maakbaarheid en dat, dat als je maar je best doet, dan komt het goed. Er zit wel echt een verandering. Corona heeft heeft iets opengelegd, blootgelegd en ja, ik denk wel dat dat kansen biedt. En ik hoop ook echt dat mensen die nu zitten te kijken of hier zitten te luisteren, niet de hoop verloren hebben en denken van ja, het heeft allemaal geen nut. Ga alsjeblieft naar het buurteam toe, want hier, als je hier in Amsterdam woont, heb je overal een buurteam, daar kun je naartoe in elk stadsdeel. En dan gaan we gewoon kijken hoe we je kunnen helpen. Ja, dank je wel, Sandra. Het buurteam zit er inderdaad in, hè? Ook om knelpunten te vinden in de wijk. Dat brengt ons naar het tweede gedeelte alweer van de avond, namelijk de knelpunten. En daarom wil ik heel graag een grafiekje laten zien. Als die grafieken erbij pakken, dan zien we dat op 1 januari 2020 had 10% meest vermogende huishoudens ruim 60% van het totaal landelijke vermogen in handen. Volgens het Centraal Bureau voor de Statistiek. Daartegenover staat dat in Nederland inkomens de laatste 40 jaar gecorrigeerd voor inflatie gemiddeld niet gestegen zijn. Terwijl het BNP in die tijd is verdubbeld. Dus als we het hebben over
toenemende sociaal-economische ongelijkheid en normalisering van relatieve armoede in de Nederlandse samenleving. Hendrik, ik heb begrepen dat jij er iets van weet. Hoe is dit mogelijk in godsnaam? Ja, nou, ik zou bijna willen zeggen, maar goed, dat is een beetje flauw. Ja, maar laat deze ook even indalen. Dus 10% had ruim 60% van het totale landelijke vermogen in handen. 10% maar, hè. Dus laat deze even indalen. Dat is, toen ik dat hoorde, ik wist dat ook niet, dacht ik, wow, dat is heftig. Dus 10% bezit gewoon 60% van het totale vermogen. Hoe? En terwijl de inkomens de laatste 40 jaar zijn gecorrigeerd voor inflatie, gemiddeld niet gestegen zijn, maar het BNP is wel verdubbeld. Dus het bruto nationaal product. Hoe is dit mogelijk? Nou ja, omdat er een steeds groter deel van de rijkdom, want dat is waar het hier om gaat, om het vermogen, dus niet om salarissen, maar om huizen, aandelen en dat soort dingen, bij een steeds kleinere groep samenklontert. En het probleem daarvan is dat hoe meer je hebt, hoe meer aandelen je hebt, of stel dat je een tweede, derde, vierde, vijfde huis hebt wat je weer verhuurt, hoe makkelijker het is om daar weer meer van te maken. Ja. Dus hoe meer je hebt, hoe makkelijker het is om meer te krijgen. En als je dan een overheid of een kabinet hebt, laten we zeggen, een Rijk, een Tweede Kamer, die daar ook van besloten heeft om daar geen belasting over te heffen, om daar een klein beetje een oogje toe te knijpen, ja. Ja, dan loopt het eigenlijk uit de hand. En het is wel zo dat daar ook de linkse partijen, en ik ben er ook lid van één, daar ook echt niet hebben zitten opletten de afgelopen 20, 25 jaar. Ja, en nu zitten we een beetje in de shit, want nou moeten we het gaan rechttrekken. En de vraag is maar of dat überhaupt gaat lukken. Ja, Sandra, de schuld van links. Onder meer. Sowieso de schuld van de PvdA. Dat is, ja, nee, dat is daar het ben altijd. Ik mee opgegroeid. Ik bedoel, ja. Weet je, dat is de schuld van iedereen. Die pak ik in. Nee. Kijk, ik denk wel, morgen hebben we toevallig ons collegeakkoord, wat hier in Amsterdam wordt. Dus heb je een huis, een koophuis, je OZB gaat omhoog. Hè? Dus we moeten daar ook iets aan doen. Want eigenlijk, hè, je zegt, laat hem even invoelen. Nou, 10 mensen, 1 iemand heeft dus 60% van al het geld. En die 9 anderen mogen het met de rest van de 40% ja. doen. Hè? Daar hebben we het over. Daar hebben we het over. En dat is natuurlijk ook, kijk, ik bedoel, het is ook helemaal niet iets vies of zo om geld te hebben. En je hebt het, en dat is ook wat je ziet bij de jongere generatie en generatiearmoede. Kijk, als jij bent geboren in een gezin wat eigenlijk al aan het overleven is, is de kans veel groter dat je ook blijft overleven. Want, nou ja, er is helemaal geen, nou, dat wordt nu, de jubelton wordt afgeschaft, hè, maar dat is nog niet. Dus ja, je hebt niet dan een vader of een moeder die even een ton extra neerlegt en dan kan jij een huis kopen. Kijk, heb jij nu een huis in Amsterdam, dan heb je gewoon heel veel geld. En dat heb je misschien niet nu, maar als je hem verkoopt, kan je nou naar Zwolle in een grote boerderij wonen. Dus dat daar heb je niks voor hoeven doen eigenlijk. Ja, ja, gewoon een baan kunnen vinden en misschien ouders die bijles voor je konden betalen, waardoor er meer talent uit je kwam. Maar jij stond misschien al met 6-0 voor. Hè, er zijn ook kinderen die hebben al 10-0 achter, terwijl ze nog in de buik zitten. Justine, dankjewel Sandra. Hoe worden vanuit vakbonden als het CNV aangekeken tegen al die stagnerende inkomens? Ja, van ons moeten de lonen omhoog. Dus op zich heel simpel. Lonen omhoog. Zorgt dat ook voor meer koopkracht? Nou ja, uiteindelijk krijg je natuurlijk ook waterbedeffecten. Dus het heeft ook andere consequenties weer. Maar het moet wel beter verdeeld worden. En ik vind het niet uit te leggen dat een CEO van Philips of een ander bedrijf wegloopt met enorme bonussen. Terwijl zijn medewerkers gewoon bijna niet rond kunnen komen. Of moeilijk rond kunnen komen. Echt op de centen moeten letten. En eigenlijk hun loon ook bijna niet stijgt. Ja. En daardoor, ja, nou goed, wij voeren dan die gesprekken over loonsverhoging. Nou, die gaan nog steeds heel moeizaam. Dus dan is het echt, dan heb je het over kleine procentjes erbij. Nou, je ziet nu natuurlijk voorbeeld Schiphol op dit moment. Dus ideale uitgangspositie voor de medewerkers van Schiphol op zich. Maar zelfs dan is het dus nog knokken. Dus zo is het overal. Stella, vooraanstaande organisaties zoals het CBS spreken telkens van het feit dat er een daling is van absolute armoede, terwijl relatieve armoede kennelijk wel aan het stijgen is. Wat vind je hiervan? Vreselijk. Eén woord samengevat. Ja, vreselijk. En vooral ook omdat de grote groep Nederlanders, volgens mij zo'n 16 miljoen Nederlanders, hebben geen last van armoede. Dus zolang mensen geen last hebben van armoede, is dat ook gewoon veel moeilijker om te vatten ja. dat er zoveel armoede eigenlijk is,
onder die 2 miljoen mensen die daar wel heel veel problemen mee hebben. En zijn jullie ook op de hoogte dat relatieve armoede in Nederland zelfs hoger is dan in andere Europese landen? Ja, vind je dat chockerend? Ja. Vind ik echt heftig. Daar maak ik me ook ontzettend boos over. Omdat we gewoon in een ontzettend welvarend land leven. En iedereen zegt dan, ah, je kan wel wat harder werken. Maar er zijn gewoon heel veel mensen die 3, 4 banen hebben om te zorgen dat ze toch nog de eindjes aan elkaar kunnen knopen. Dus het is gewoon tot de zotte dat je zo hard moet werken om toch nog te kunnen bestaan. Om je kinderen of om jezelf te kunnen onderhouden. Stel je voor, je leeft in relatieve armoede en je hebt kinderen. In hoeverre hebben zij minder kans om het te maken? Heeft dat invloed? Het heeft heel veel invloed. Het heeft gewoon in deze tijd, als kinderen op school zitten, wat ik dan hoor van mijn eigen kinderen, dat er gewoon heel veel bijles wordt betaald. Mijn dochter zit op een school waar bijvoorbeeld een iPad gekocht moet worden. Nou, niet iedereen kan in 1 keer die iPad betalen. Hoe kom je dan aan de iPad? Dus je moet als moeder zijn, dan moet je ook weer met je billen bloot. Mijn dochter die vindt bijvoorbeeld economie of wiskunde best wel moeilijk. Nou, ik wil haar bijles geven. Dat kan ik niet geven, omdat ik dat niet goed kan. Dus moet je het inkopen. Nou, dat kost best wel veel geld. Ja. Omdat weer. Dus je kinderen lopen eigenlijk ook een beetje op eieren, omdat ze niet in hetzelfde schuitje willen komen als hun ouders. Dus de drive voor een kind kan heel groot zijn, dat hij gewoon wel wil studeren en door wil gaan. Maar je hebt ook kinderen die gewoon denken, nou ja, weet je wat, laat mij maar zitten. En die komen dan op het verkeerde pad. Dus het is best eng. Dat heeft best wel wat gevolgen dus. Ja, heel veel gevolgen. Heel veel gevolgen. Als je geen geld hebt, heeft dat heel veel gevolgen. Sandra, hoe groot is de sociaal-economische ongelijkheid? Ja, heel groot. Ik bedoel, we hebben het net toch over die 10% al. Ja, dat is het al, dat grote verschil. Ja. En ik denk dat... Maar zijn er mensen, sorry dat ik je onderbreek, maar zijn er mensen die in relatieve armoede leven zichtbaar? Dat is de vraag. Dat zijn dus... Want als we het hebben over de absolute armoedegrens, dan weten we het heel goed. Nou, jij verdient minder dan 120% van de bijstandsnorm, moet ik zeggen. Nou, dat is vrij duidelijk. Maar die groep van relatieve armoede, die is moeilijk te zien volgens mij. Ja, dat is ook zo. Sorry. Ja, Sandra? Dat staat ook niet op je voorhoofd. Nee. Nou, en het gevaar is nog wel, hè, want je hebt armoede, dat is iets herkenbaars. Daar hebben we het ook altijd over. Hè. Dat zijn mensen bij een voedselbank, daar kunnen we een beeld bij hebben. Maar er zijn heel veel mensen die in relatieve armoede zitten. Want ga maar eens je auto tanken. Ik weet niet, maar er zijn ook heel veel mensen die hem gewoon niet meer kunnen tanken. Hè. Of ga überhaupt een brood kopen. Kijk wat het nu kost. Ik bedoel, ik heb voor het tweede deel van het boek, Schone Lei, want ik heb dus heel veel mensen geïnterviewd, omdat ik me heel erg irriteer aan het feit dat als we het over armoede hebben, dat iedereen er een beeld bij heeft. Ja, maar dat zijn nooit mensen die zo lijken als wij. En dat helpt natuurlijk ook niet om erover te praten. Dus en wat bij zeker door corona, er zijn zoveel ondernemers, ZZP'ers die gewoon, nou, die hadden nooit geld nodig. En nu alles duurder wordt, dat kan ook echt iedereen overkomen. Dus het is een maatschappelijke verantwoordelijkheid om met elkaar hier wat aan te doen. Want anders raak je gewoon talenten kwijt die we keihard nodig hebben. Want ja, als je nu, mijn vriendin is vorige week bevallen, die heeft 3 uur bij verschillende ziekenhuizen moeten zitten. Want er waren wel kamers, maar er was geen personeel. Dus ja, we moeten wel gaan investeren in onze mensen. Ja. En ook minder wantrouwend zijn. Want uiteindelijk, als we het hebben over maakbaarheid, zorg dat die mensen weer rust in hun hoofd hebben. Zodat iedereen mee kan komen en talent kan worden ontwikkeld. Nou, je had het net ook over brood kopen, hè? Volgens mij. Ja. Het was wel grappig, want gisteren had ik nog over het feit... Nou, ik ben opgegroeid bij het Mercatorplein. En tegenwoordig kan je ook brood kopen bij het Mercatorplein voor 8 euro. Heeft ook te maken, denk ik, met het feit dat het Mercatorplein op dit moment een andere samenstelling heeft dan bijvoorbeeld 20 jaar geleden toen ik daar opgroeide. In hoeverre maakt de gentrificatie eigenlijk nog wat uit voor relatieve armoede in bepaalde wijken? Nou, Hendrik? Weet je, ik ben geen expert van gentrificatie, maar volgens mij... Maar wel van sociaal-economische ongelijkheid. Zeker. En kijk, relatieve armoede betekent dat mijn afstand ten opzichte van jou wordt groter. En mijn afstand ten opzichte van wat jij je kinderen kan bieden, wat ik mijn kinderen kan bieden, wordt groter en groter. En
Op het moment dat zeg maar gentrificatie komt, dan zie je dat die wijk gaat veranderen. Er komen volgens mij ander soort bakkers. Er komen andere bakkers die brood verkopen voor 8 euro. Ja, ik heb nooit brood voor 8 euro gekocht. Mijn vriendin zit in de zaal. Ik zweer het. Ik heb het nog nooit gedaan. Ik zou het niet durven. Maar dat kan erger maken. Maar ik weet niet of dat hoeft. Ik vraag me wel af of een stad, een gemeente, niet voor kan zorgen dat je dat dempt. Ik heb geen idee. Maar het kan het wel erger maken. Hoe moeten we budgetteren, Noeska? Jij bent van Nibud. Hoe moet je budgetteren op een brood? Ja, maar stel voor je woont in de wijk, je hebt een brood voor 8 euro te koop. Je wilt toch meedoen ergens. Misschien wil je niet meedoen, ik weet het niet. Heb jij tips? Ik weet niet met wie je moet meedoen om een brood van 8 euro te kopen. Maar ja, dat is ook mijn. Ik zit op een thema armoedebeleid en minima-inkomens. 8 euro voor een brood, ja, zou ik niet aanraden, nee. Ja, we hebben nu over brood, maar laat even brood los, zou ik zeggen. Okay. Maar er is een vraag uit het publiek, ja? Ik loop even naartoe. Wat met het onderwerp heeft te maken? Ja. Want naar mijn mening is relatieve armoede, als je inkomsten zijn minder dan noodzakelijke uitgaven die je moet geven. Maar vooral in onze situatie, ja, dat arbeidsomstandigheden, bijvoorbeeld Schiphol, ja, dat niet die hardwerkenden goed verdienen. Maar vooral die toeslagen. Dus als iemand wil uit de uitkering komen en gaat werken, maar dan die toeslagen worden afgeschaft. En dus ja, hij werkt hard, maar dan hij verdient even als bijvoorbeeld daarvoor dat hij geen baan had. En vooral naar mijn mening moet studeren voor kinderen totaal gratis worden. Dus niet betalen tot universiteit. Maar u raakt op bepaalde hele belangrijke onderwerpen. En studieschuld. Dat is een nieuwe generatie. Zit misschien wel met de studieschuld. Zeker met het leenstelsel. Nou, jij hebt je ook verdiept in de coronageneratie. Volgens mij zitten ze ook met een studieschuld. Ja, ik heb ook een studieschuld. Join the club. Ja, nou ja, inderdaad. En dat zijn ook geen kleine schulden vaak. En dat drukt natuurlijk op de hypotheek die je kan aanvragen op een gegeven moment. Maar sowieso per maand moet je natuurlijk gewoon terugbetalen. En nu gaat de rente waarschijnlijk ook nog omhoog. Maar dus ja, het feit dat het leenstelsel wordt afgeschaft nu, daar zijn we in ieder geval heel erg blij mee als jongerenorganisaties. Dat is dan fijn. Dus dat is nu nog uitvogelen hoe de compensatie eruit gaat komen te zien en straks. Kijk, wij zijn heel erg voor ook echt kijken naar meer een bredere aanvullende beurs. Dus wat je nu heel erg ziet is dat we dan een basisbeurs weer terugkrijgen. Maar we moeten ook echt gaan kijken naar hoe kun je meer ook echt in middeninkomens gaan kijken hoe kun je hun kinderen toch een hogere beurs geven. Zodat ze ook beter rond kunnen komen. Dus de beurzen moeten omhoog, zeg je. En de basisbeurs moet terug? De basisbeurs moet gewoon blijven. Maar de aanvullende beurs is op dit moment is die best wel ontoereikend. Best wel weinig gezinnen komen in aanmerking voor een aanvullende beurs. En heel veel weten het ook niet. Dus die moet breder. Ja, maar is dat ook de oplossing? Want je zei ook, ik hoorde ook salarissen moeten omhoog, beurzen moeten omhoog. Is dat de oplossing? Gewoon meer economische groei ook? En alles omhoog? Salarissen omhoog? Nou ja, dat is een beetje een ingewikkelde vraag. Maar ik denk wel dat als je... Geef vooral een makkelijk antwoord op een ingewikkelde vraag. Ja, ik zal mijn best doen. Ja. Maar... dat is een goede inderdaad. Als je meer vermogens gaat belasten. Sowieso denk ik... het idee van toeslagen en dat soort dingen is natuurlijk heel krom. Je compenseert achteraf wat je eigenlijk vooraf had moeten kunnen krijgen. Alleen maar omdat je dan soort van weet dat je een toeslag krijgt. Er zit een idee achter natuurlijk. Ja. Maar goed, daar gaat natuurlijk heel veel mee mis. En we hebben een systeem. We hadden het net over. We hebben een systeem gecreëerd met z'n allen. Waarin je, als je een beetje aan de onderkant zit van de inkomens. In die, 40,9 van de 10 andere mensen. Dat je het best wel moeilijk hebt met al je schulden en je toeslagen. En ineens te veel zorgtoeslag ontvangen. En je moet 3000 euro terugbetalen. Of broden van 8 euro. Dus
Ja, die brood blijft hangen. Terwijl inderdaad mensen met een tweede huis daar geen belasting over hoeven te betalen. Maar ik denk dat de vraag ook was, is, zit je in de bijstand bijvoorbeeld, dan krijg je allemaal toeslagen. Ga je werken, dan krijg je geen toeslagen meer. Loont het nog om te werken? Nee. Financieel niet. Stella, ja, pass the mic zou ik zeggen. Ik hoor hier zeggen, het loont niet om te werken. Waarschijnlijk financieel niet. Maar ik geloof zelf wel weer dat je moet gaan werken om je geestelijk verder te kunnen ontwikkelen. Ja. Dus ik kan me heel goed voorstellen dat je thuis blijft als je je rekeningen niet meer kan betalen als je toch gaat werken. Dat met elkaar heel erg schuurt. Dus daar moet wel een oplossing voor zijn. Maar ik geloof echt in dat er... Ja, voor je eigen ontwikkeling, dat het gewoon heel goed is om te werken. Maar zou het niet goed zijn, Stella, als mensen gewoon... dat het afgezien van het feit dat het goed is voor je geestelijke gesteldheid... dat op het moment dat je werkt, dat je ook iets meer overhoudt... dan iemand die bijvoorbeeld absoluut, in de bijstand zit. Absoluut, absoluut. Maar daar ga ik niet over. Sandra, toevallig iemand die naast je zit, is gemeenteraadslid... Ja. Ja. En in de gemeente Amsterdam worden mensen met een laag inkomen op verschillende manieren tegemoet gekomen. Denk aan de stadspas, collectiviteitsverzekering. Binnenkort wordt er ook volgens mij een bepaald bedrag gestort of is al gestort. Is al gestort. Het eerste deel van de energie hebben we al voorgeschoten, want het moet nog terugkomen uit het Rijk. Laten we met z'n allen hopen dat ze dat doen deze keer. Ja. Maar nee, je hebt een heel belangrijk punt. Morgen is het collegeakkoord wordt gepresenteerd. Kijk, er is ook wel echt een besef dat het niet meer alleen maar gaat om mensen in de bijstand of met echt weinig salaris. Werkende armen. Ik bedoel, het kan iedereen overkomen. Want als jij je tank vol tankt, dan zit je ook al op 100 euro. Je huur, als jij geen huis kan vinden. Ja, ik bedoel, toen ik een ton schuld had en mijn kind moest opvoeden... en 100 jaar nodig had om überhaupt een sociale woning te krijgen. Ja, je moet toch ergens wonen. Ik ga niet op straat leven. Dus dan ga je toch een beetje proberen. Ken jij iets? Nou, had ik een huur van 800 euro. Nou, dat kwam er nog bovenop. Dus ik bedoel, als ik berekende hoeveel geld ik nodig had... en hoeveel uur ik moest werken om dat te betalen... Ja, dat is. Ik bedoel, ik kwam rond net aan met heel creatief doen. Maar wel ook eigenlijk veel te hard werken voor wat gezond is voor mens. En daarom moet je ook zeker kijken. En Amsterdam doet dat ook wel. Om te kijken hoe je die regelingen iets oprekt. Dat het niet alleen maar gaat om mensen op bijstandsniveau. Maar dat je daar ook boven gaat kijken. En ik denk dat de komende jaren. Ja. We gaan zien dat dat bij veel meer mensen gaat gebeuren. En ook, maar geef eens een concreet voorbeeld. Want je zegt dat het coalitieakkoord wordt morgen gepresenteerd. Dus ik neem aan dat die al af is. Nou, 130% bijvoorbeeld. Hè? Dus we kijken, de regelingen gaan we opschroeven tot mensen... tot aan 130% van de bijstand. Ja. Dus ook als je werkt, kun je in aanmerking komen voor de stadspas. Nou, daar gaan straks de buurteams alles over horen. En die gaan je dan... Hè? Dus ga naar die buurteams, want dan krijg je alle informatie. Maar daarnaast gaan we... Hè, want het is niet een uitgekristalliseerd collegeakkoord. Daar gaan we ook met elkaar nog over in gesprek. En ook als raad. Dus voedt ons ook als Amsterdammers gewoon. Kijk, we moeten het met elkaar gaan doen. En daar zitten de Amsterdammers. Ja, maar we hebben ook vooral dat bedrijfsleven nodig. Want die mogen ook gewoon meer gaan betalen. Als je het hebt over ongelijk investeren voor gelijke kansen. Want dat is ons adagium. Dat is waar wij in geloven. Ja, dan mag je dus ook meer betalen als je bij die 10% hoort. Je hebt het over Amsterdammers. Voedt ons. Nou, daar zitten heel wat Amsterdammers hier in de zaal. Zijn er mensen in de zaal die zeggen... Ja, ik reken me tot de groep werkende armen. Kennelijk hebben we een hele rijke achterban, Ergin. Niemand rekent zich tot werkende armen. Zijn er mensen in de zaal met een studieschuld? En die zich daar zorgen over maken? Kijk, daar hebben we al een aantal. Wie wilt daar een vraag ook over stellen? Over een studieschuld? En hoe nu verder? Ja, meneer. Hi, ik ben Ali, 21 en student in de zorg. Inderdaad, wat jij al zei over rente gaat omhoog, de studieschuld, et cetera. Ik merk bij mijn klasgenoten en bij mezelf ook. Als we kijken naar de zorg, de cao's daarvan, het is echt gewoon niet te doen. Niet meer betaalbaar, je hebt gewoon geen tijd om te lunchen. Ik loop nu bijvoorbeeld stage op de spoedeisendhulp. Nou ja, het is echt gewoon schrijnend om te zien hoeveel tekorten er zijn. Waardoor je gewoon alleen maar harder moet werken. En ik zie ook steeds meer bij...
klasgenoten en bij mezelf steeds meer de vraag opkomen van... is de private sector, die is gewoon veel aantrekkelijker dan de publieke sector. Maar daarmee los je de tekorten niet op in de zorg en de vergrijzing, et cetera. Dus hoe kijken jullie daar tegenaan? Wat is, hoe houden we de publieke sector nog aantrekkelijk voor jongeren zoals ik? Een hele goede vraag. Hoe houden we de publieke sector nog aantrekkelijk? Van het CNV? Ja, je raakt echt alle de zorg en de studieschuld. Dat is dat zijn de problemen. Ik denk, de allereerste is er een overkoepelend probleem in de zorg, is dat we niet weten waar we heen gaan met de zorg. Dus dat straks 1 op de 4 Nederlanders in de zorg zou moeten werken, is natuurlijk niet realistisch. Dus we moeten ook als maatschappij denk ik het gesprek voeren van wat voor zorg willen we nog, verwachten we nog en hoe richten we dat in. Verder zie je heel veel mensen die ZZP'er worden in de zorg. En dan zeggen, nou ja, dan kom ik niet opdagen een keer. Want mijn werkdruk is hoog. Je moet de hele tijd formulieren afvinken. Nou ja, al dat soort, je kent het. Beter dan ik nog. En dus daar zit zeker een probleem. En ja, de oplossing is niet simpel. Het is echt een aanpak, in ieder geval in de sector. En sowieso in de publieke sector. Maar voornamelijk voor zorg en onderwijs dan. Van... de werkdruk moet omlaag, maar daarvoor heb je meer personeel nodig. Maar dat betekent volgens ons in ieder geval betere cao's, dus betere arbeidsvoorwaarden. Maar ook gewoon wetgeving en minder regeldruk op mensen. In de jeugdzorg zijn ze ook alleen maar formulieren aan het invullen. Ja. Dus het is echt een soort van multi-aanpak wat daarin zit. Maar ik kan me heel goed voorstellen dat als je zegt van nou, ik ga in de publieke sector werken, ik ga tenminste in de zorg werken, dan krijg ik ook nog een laag salaris en dan heb ik mijn studieschuld. Dat je, ja, dat vind ik terecht dat je dan dat je je zorgen maakt. En ja, ik zou zeggen, blijf altijd opkomen voor je rechten. Sluit je ook aan bij de bond. Toen ik net vroeg of er mensen zijn in de zaal met een studieschuld. Nog 1 keer. Wie heeft ook alweer allemaal studieschuld? Steek nog een keer je hand omhoog. Dit zijn er echt, volgens mij is de meerderheid, als ik zo kijk naar de zaal, of in ieder geval de helft, heeft een studieschuld. Kunnen we deze mensen nog recht in de ogen aankijken dat we ze opzadelen met zo'n grote studieschuld, Hendrik? Nee, ja, ik vind dat echt... Ja. Ja, moet je kijken hoeveel het er waren? Nee, ja, ik weet het. Ontiegelijk veel mensen met een studieschuld. Nee, die studieschuld de laatste jaar is echt de grootste naaierij van de afgelopen 10 jaar. Ja, je kan het gewoon... er zijn geen mooie woorden. Ja, maar het is gewoon zo. Ik bedoel, mag voor geapplaudisseerd worden, kinderen. Nee, maar het is gewoon zo. Ik bedoel, het is gewoon... Ja, er zijn gewoon geen mooie woorden voor. Wij hebben ook een studieschuld, maar wij zitten denk ik niet... Ja, jij misschien wel van de generatie die echt, echt genaaid is. En... Nuska, je mag daar zo meteen op reageren. Je mag zo reageren. Met iets mooiere woorden. Maar kijk... Jij zei het wel tussen neus en lippen. Mag ik ook 1 handenvraag doen of niet? Ga je gang. Ja, wie is lid van een vakbond die hier in de zaal zit? Ja, dus er zijn 1, 2, 3, 4, 5. 5 mensen. 5 mensen zijn lid van een vakbond. En wat is de vraag achter de vraag? De vraag achter de vraag is... Jij had het ook even over Rutte en met die schulden. En als het gaat over salarissen is ook wel de vraag... We gaan dit niet cadeau krijgen. Die ongelijkheid, dat grafiekje wat je liet zien. Ja. Het is niet zo dat die mensen in die top 10% gaan zeggen... Nou, weet je wat? Prima, we hadden een leuke 20 jaar. Jullie hebben het ontdekt. Here you go, weet je wel? Dat gaat gewoon niet gebeuren. Dus de enige manier waarop we dat echt gaan veranderen met elkaar... is toch dat we dat af gaan dwingen. En dat kan je alleen afdwingen met elkaar door te stemmen. Wellicht op de PvdA. Maar ook... Met die schuld door je aan te sluiten bij zo'n CNV jongeren die zich daartegen verzet. En als het ook gaat over salarissen, door lid te worden van de vakbond. En dan moet ik wel eerlijk zijn dat als ik naar mijzelf kijk, naar mijn vrienden, naar mijn generatie, dat deel vaak er nog niet is. Dus de vraag is ook wel, wat doen we zelf om het af te dwingen? Wat doen we zelf om het af te dwingen? Ja. Dat lijkt me een hele mooie om dat als een haak ben te gebruiken. Ben ik jouw programma nu aan het... Je bent de voorloper, maar dat is helemaal niet zo erg. Maar dan gaan we het ook nog over hebben, inderdaad, over toekomst en wat wij kunnen doen. Maar voordat ik er dan naartoe ga, ik maak ook nog een opmerking naar Nuska toe. Jij bent volgens mij, hoe lang geleden ben jij afgestudeerd? Een paar maanden. Neem vooral die microfoon. Een half jaar geleden. Ja. Kijk, een half jaar geleden. Dat is helemaal niet zo lang geleden. Nee. Mag ik jou de vraag stellen, zit jij met een studieschuld? Ja, maar is nog te overzien. Wat is voor jou, wanneer is het voor jou te overzien? Ja. Nee, je hoeft geen bedragen te noemen. Het is een studieschuld van 70.000, waar ik wel ken mensen die dat hebben en die zich echt grote zorgen maken. Ja. Jij kent mensen met een schuld van 70.000 euro. Ja. Mensen met wie jij gestudeerd hebt. Ja.
Dat is veel. Ja, dat is de bijna de, dus volgens mij kan het nog hoger, maar niet veel, zeg maar, ja. Ja, en wat doet het met jou? Nou ja, ik bedoel, je hoort nu signalen dat 0% rente verhoogd wordt naar 1,5. En ja. Dat wanneer je een huis wil, ze bij de berekeningen je beginschuld meenemen en niet wat ja. je al hebt afgelost. Dus ja, de kansen op een beperkte woningmarkt worden aanzienlijk kleiner, laat ik het zo zeggen. Voel jij je daarom, ik ga een ander woord gebruiken dan Hendrik heeft gebruikt, voel jij je daarom in de maling genomen? Nou ja, de voorwaarden waaronder heel veel jongeren op 18 jaar zijn gaan lenen, is dat de rente 0 zou zijn. Ja. En dat is nu niet zo. Ja. Ja, en voel jij daarom in de maling genomen? Nou, ja, je kan zeggen, ik had het zien aankomen, want een overheid is, ja, kan één zeggen en anders doen. Hè. Het verschilt natuurlijk ook weer wie in de stoel zit. Maar ja, een beetje. Ja. Een beetje. Want ja. Jij ging... Ik hoop niet dat ik je voor het blok zet. Maar jij ging volgens mij klappen toen hij zei... Ja, er is een hele generatie in de maling genomen. Ja, wil je erop reageren? Ja. Hoi, ik ben Perry Rotteveel. Ik woon ook in Amsterdam. En ik heb ook studieschuld. En inderdaad, zoals je zegt van Niebert... we zijn gewoon meermaals genaaid wat heeft de studieschuld. Om meerdere dingen. Eén, het leven is gewoon duurder geworden in Amsterdam en daar te wonen. Je werkt naar een studie en je leent gewoon een beetje bij om alles te kunnen bekosten, zeg maar. Daarnaast wil je na een studie andere dingen ontplooien, dus je hebt gewoon geld nodig. En inderdaad, is gezegd, de lening tegen 0% rente. Je mag hem heel lang afbetalen. Er werd verteld, er wordt niet meegenomen, je hypotheek, berekening. Dat waren allemaal leugens. Er is nu bepaald dat je het meegenomen wordt voor de bepaling van de hypotheek. De rente gaat omhoog. Ja. En voor de pechgeneratie, waar dus ook onderval, wordt niet volledig gecompenseerd. En nou, dat is gewoon driedubbel genaaid eigenlijk. Ja, CNV. Misschien een beetje. Ja? In de nieuwste plannen van het kabinet staat wel dat je de actuele studieschuld meetelt. Dus ook als je aflost, dat dan wordt meegeteld voor je hypotheek. Je hebt ook langer om af te lossen dan de eerdere stelsels waar wij volgens mij onder vielen. Dus dat betekent dat het uiteindelijk op je hypotheek, als je hem aanvraagt bij de bank, dat het wel echt meevalt, omdat je een langere aflooptijd hebt. Dus je maandbedrag is lager in principe. Ja. Ligt natuurlijk aan de hoogte van je studieschuld uiteindelijk. Dus daar zit maar wel zit wat er ook nuance langer in. Aan vast. Ja, je zit er ook langer aan vast. Ja, tenzij je sneller aflost. Ja. Als we het hebben over financiële stress. Nou ja, en als laatste... Ik zie Stella, die zucht al. Ja, nou ja, als laatste... ik hoorde toevallig laatst weer... de beste investering die je wel kan doen in jezelf is onderwijs. Dus je moet hem ook wel zo pakken... dat het collegegeld dat je betaalt... Ik ben het verder helemaal met je eens... hoor, dat het de pechgeneratie en noem het allemaal op. Maar ja. Als je een diploma hebt en je aanzienlijk meer waard... en dat ga je dus uiteindelijk terugverdienen... dan dat je dat niet zou hebben. Wacht, jij mag er nog even op reageren en ik zeg daarachter... ook iemand die een vraag stelt? Ja, ik ben het eens wat je zegt, maar nog vind ik mezelf de pechgeneratie. Omdat wij dus niet die gift hebben gekregen. En die gift die we gaan krijgen ook lang niet voldoet aan wat we anders zouden gekregen zouden hebben. En in die afgelopen 10 jaar is het leven wel gewoon aanzienlijk duurder geworden. Terwijl dat eraf is gegaan. Daarbij is het minimumloon ineens mogen gaan. Dus voor studenten is het zeker zwaar geweest. En voor iedereen die nu net klaar is, die loopt gewoon tegen een enorme schuld aan. Dat niet had gehoeven. Dankjewel. Ik ga helemaal naar achter lopen. Jij hebt een korte vraag. En je wilt ook voordringen, kennelijk. Mag zij voordringen? Vooruit. Ik ben wel zo netjes, ja. Oké, ik heb een korte vraag. Ik vroeg me af, zou het Niebert wellicht over dit thema nog iets meer achtergrondinformatie kunnen delen? Want we hebben het heel veel over gevoel. Maar zijn er ook echt daadwerkelijk data en wetenschappelijke inzichten? En welke data mm-hmm. doe je op nu? Over het onderzoek wat het Niebert doet. Nou, je mag reageren. Niebert doet heel veel onderzoek. En ik zelf zit op het thema armoedebeleid en minima-inkomen. En wat wij dan doen, is wat ik net vertelde. Voor verschillende gemeentes de plaatjes uitzetten van wat zijn er aan inkomsten, inclusief toeslagen. En wat zijn dan de uitgaven die we dan op basis van een pakket hadden opgesteld. En hoe ziet dat dan eruit? En daar hebben we wel 3 voorwaarden. En die had ik nog niet genoemd. De eerste is dat iedereen zeer goed met geld kan omgaan.
Nou hebben we al gehoord dat juist de mensen die het zwaar hebben en financieel kwetsbaar zijn, dat we van hen verwachten dat zij zeer goed met geld kunnen omgaan. Dus dat is al een ding. Tweede is dat ze alle inkomensondersteuning waar ze recht op hebben ook aanvragen. Nou gaat het op landelijk niveau, zeg maar met de zorg en de huurtoeslag, beter dan op gemeentelijk niveau. Dus de gemeente Amsterdam heeft een enorme lijst aan regelingen, heel ruim. Maar het kan best onoverzichtelijk zijn om te weten waar je dan wel en niet aanspraak op maakt. Ook omdat bijvoorbeeld de kwijtschelding net weer wat anders is. Gaat niet via de gemeente en die heeft dan ook een andere inkomensgrens. Ja. Die wat strenger is vaak dan de gemeente. Dus als mensen een aanvraag doen voor kwijtschelding, want die brief die komt op de mat. En ze komen niet in aanmerking, dan is het ook een grote kans dat ze denken, oh, nou dan kom ik ook niet in aanmerking voor andere ondersteunende regelingen. En dan nog de derde voorwaarde is dat je geen persoonlijk onvermijdbare uitgaven moet hebben. En dat heeft te maken met gewoon pech, dikke pech hebben. Dat je wasmachine kapot gaat op het moment dat je kind op een schoolreisje moet, wat je niet had verwacht. Dat soort dingen. Dus al die dingen, daar gaan we dan in de begroting nog niet eens van uit. Maar ja, je ziet het mensenleven, daar heeft van alles mee te maken. Dus zodoende, dat zijn een beetje de cijfers. En net had ik al verteld wie dan de kwetsbaren zijn uit onze begroting. Ja. Nog daar gelaten inderdaad de mensen die niet zo zichtbaar zijn. En dat zijn werkende armen. En dat zijn ook een aandeel mensen die vanwege de regelgeving of dat het gewoon onoverzichtelijk is waar ze wel niet recht op hebben. Anoushka, nu heb ik begrepen dat het Nibud ook heeft gezien dat er een grote groep is onder de 35 die is gaan beleggen om toch maar wat vermogen te hebben. Waarin schuilen daar dan de gevaren van het beleggen van jongeren onder de 35? Nou moet ik zeggen, daar weet ik niet heel veel van. Ja. Maar ik kan me wel goed voorstellen dat met beleggen bepaalde risico's komen. En op het moment dat jij geld gaat beleggen wat je eigenlijk niet hebt of wat je zou moeten opzij zetten voor reserveringsuitgaven of juist die kapotte wasmachine en je kan er dan niet bij omdat je het hebt belegd, dat dan niet per se positief is. Ja. Vraag naar het publiek. Je mag ook weer je handje opsteken. Wie houdt zich bezig met beleggen? Crypto mag ook? Ja. Zeker. Wie houdt zich met beleggen? En wie van de beleggers heeft wel eens belegd eigenlijk, maar daar eigenlijk het geld niet voor had? Dat het onverantwoordelijk was om te beleggen. Ik zie jou. Als je twijfelt, is het misschien toch niet zo handig geweest. Denk ik dan. Ja, nou, als je gewoon de budgetten volgens Nibud aanhoudt, dan was het waarschijnlijk niet verstandig, denk ik. Maar ja, die ruimte heb je gewoon niet. Ja. Ja, en je probeert toch wat mee te pakken. Ja. Maar ja, dat is. En heb je wat meegepakt? 2021 was wel een heel goed jaar. Is dat zo? Ja. Ook even advies naar andere mensen toe hier. Waar moeten ze op beleggen? Breed gespreid. En gewoon periodiek inleggen. Okay. Maar ik zou nu even afwachten, want het gaat niet zo best. Okay. Maar zou je het aanbevelen dat mensen moeten beleggen? Sandra, kom eens op je. Ja? Zou je het aanbevelen? Nou, alleen als het kan missen. Alleen als je het kan missen? En waarom alleen als je het kan missen? Nou, omdat het ook naar beneden kan gaan. En als je er dan bij moet, dan heb je sowieso verlies. Dankjewel voor je bijdrage. Sandra, jij wilde reageren? Ja, omdat, zou ik maar zeggen, ik vind dit een heel ingewikkeld onderwerp. Want enerzijds, we hebben helemaal geen regels voor de crypto, want dat is iets heel nieuws. Dus er zijn allemaal van die influencers die zeggen, oh ja, ik heb zoveel doekjes gemaakt. En dan zit iemand te kijken met de hoge noot en die denkt, oh, ik ga je ook een of ander bitcoin. Ja, maar kan je dat voorstellen? Ja, tuurlijk kan ik me voorstellen. De mensen zijn die gewoon elke strohalm aan en dan zie je opeens een of andere gast die je heel tof vindt. En die heeft heel veel doekjes gemaakt. Dus ja, dan is het blijkbaar allemaal heel makkelijk, want dat mogen we gewoon zeggen. Dus dat is het gevaar. Andere punt is natuurlijk wel zo. Ja, je zegt het al. 2021 was een heel goed jaar. Want corona, alles stortte in. En als je natuurlijk bent opgevoed met je moet heel voorzichtig met je geld omgaan, dan doe je het niet. Maar misschien heb jij toch van huis uit iets meegekregen. Of van je vrienden. Of in ieder geval van je omgeving. Van hey, nu stort alles in. Ik koop hem heel goedkoop. En hij is sky high. En ik verkoop hem weer. En dat maakt dat verschil veel groter. Ja, dus het is ook een beetje de mazzel mogen hebben van
waar je geboren bent en vooral wie je om je heen hebt. Dus dat maakt het voor mij ook een beetje een dubio, want bij jou heeft het goed uitgepakt. Maar dat hoeft helemaal niet. Maar dat hoeft niet. Justine wil het ook regelen, ja? Ja. Nou ja, eigenlijk helemaal volgens mij staat je microfoon aan, ja? Volgens mij, ja. Helemaal eens. Maar wat het interessante is, is dat je bij jonge mensen stijging ziet in het aantal mensen dat gaat beleggen. En dat ligt natuurlijk weer, daar ligt een oorzaak onder. En dat is precies waarschijnlijk waarom jij ook bent gaan beleggen. Je maakt je zorgen. Ik bouw geen vermogen op, want ik moet mijn studieschuld aflossen. En ik moet enorme huren betalen in Amsterdam. En eigenlijk hou ik weinig over aan het einde van de maand om te gaan sparen. Dus ga ik kijken hoe ik snel vermogen kan opbouwen. En je zou eigenlijk de onderliggende oorzaken aan moeten pakken, want het is vaak nu gedwongen beleggen eigenlijk. Dankjewel, Justine. Ik heb een vraag uit het publiek. Ga je gang. Ja. Hi, ik ben Quinn. Wat ik me eigenlijk afvraag, ik heb een bachelor gedaan, daarna wilde ik mijn master gaan doen. En dat was zeg maar net de periode dat de regels veranderden. Dus dan had je zeg maar je basisbeurs opgemaakt, toen veranderden de regels, toen was het instellingscollege geld in plaats van 2000 euro, werd het ineens verhoogd. En zeker als je zeg maar een tweede studie ging doen. Dus toen moest ik ineens als fulltime student, die parttime werkte, 750 euro per maand betalen. Nou, dat lukte op een gegeven moment gewoon niet meer. En ik vond het niet verstandig om op dat moment enorm te gaan lenen. Toen heb ik die studie tijdelijk onderbroken. Tijdens corona heb ik het zeg maar weer opgepakt. Maar heel bewust voor gekozen om dat niet via een Nederlandse universiteit te doen. Omdat ik zoiets had van ik wil niet opgescheept zitten met een hele hoge studieschuld. Ik ben benieuwd of jullie ook een verschuiving zien met betrekking tot mensen die überhaupt nog gaan studeren. Gezien het feit wat hen allemaal boven het hoofd hangt. En of jullie misschien iets kunnen delen over de cijfers daarover. Zeker gezien de geschillen zeg maar, met betrekking tot, ik zeg niet dat de Amerikaanse samenleving de ideale situatie is. Maar het feit dat ik zeg maar, in aanmerking kon komen voor een scholarship heeft voor mij wel een enorme verschil uitgemaakt. Wie wil deze vraag oppikken? Zou je de vraag... Ja, Nuska? Ik heb niet per se de cijfers paraat of zo. Maar wat ik wel weet is dat veel ouders voor hun kinderen sparen. Zodat ze kunnen studeren. En voordat het leenstelsel werd ingevoerd, was het voor ouders een bepaalde zekerheid dat hun kinderen konden gaan studeren. Omdat daar een potje was. Toen dat potje wegviel, was het niet heel erg mogelijk om al die jaren daar rekening mee te houden. En dat potje alsnog op te bouwen. Dus er zijn... wel wat kinderen, wat studenten niet kunnen gaan studeren omdat er geen potje was en ze geen schulden wilden maken. En dat kan ik hier wel over zeggen. Maar dat werkt dan kansenongelijkheid in de hand, dat mensen gewoon niet kunnen gaan studeren. Ja, zeker. Ja, tuurlijk. Hendrik, je moet erbij grinniken. Nou, je hebt ook dat er heel veel ouders zijn die de kinderbijslag apart zetten, wat jij... om te kunnen studeren later. Dus die hoeven zich helemaal geen schuld of niet druk te maken en in de schulden te steken. Ik heb bijvoorbeeld totaal geen stuiver kunnen sparen voor mijn zoon. Maar mijn zoon die heeft echt zoiets van, hij wil graag advocaat worden. Hij zit nu juridische dienstverlening bij het ROC, dus die gaat stapelen. Ja. En ik stimuleer hem daar wel in, maar ik maak me wel zorgen over, waar halen we dat geld straks vandaan? Dus ja, ik denk wel dat je als ouder moet stimuleren om te doen. En ik vind het heel goed wat jij net vertelde dat je hebt gedaan. Maar ik kan me ook voorstellen als je zo jong bent van ja, waar ga je heen? Waar haal je het geld vandaan? En je wilt toch meedoen in de maatschappij. Hendrik, je wilt ook wat zeggen? Ja, het was een cynisch lachje omdat jij het had over die kansenongelijkheid. En het is bijna een soort van, ja natuurlijk neemt die toe. En dat willen we natuurlijk. Heb ik geschoten voor open doel? Nee, juist niet. Nee, maar het is juist heel cynisch dat ik even bij mezelf dacht van ja, duh. En toen dacht ik, ja, maar dat is helemaal niet fraai. Maar wat ik aan jou, de tweede deel van jouw verhaal is opmerkelijk. Dat je die scholarship in Amerika dan krijgt en dan dus maar die studie gaat doen. En Amerika met alle imperfecties daar, volgens mij moeten we daar helemaal niet naartoe. Los daarvan, wat een verlies eigenlijk voor... Nederland, voor dit land, dat je toch je tot die keuze gedwongen voelt door dat systeem zoals we dat hebben met elkaar. En ook doordat, net over de studieschuld ging het even over, hè, van als je studeert dan heb je ook meer waarde en dan ga je dat wel weer terugverdienen.
ja, dat is vanuit zo'n individu heb jij meer waarde. Ja, inderdaad. Maar voor de samenleving is het ook wel heel fijn als mensen hier gaan studeren, hier willen werken en hier wat willen doen. En dat beeld van dat jij gaat studeren is goed voor jou. Ja. Maar het is ook wel fijn voor ons allemaal. Dat tweede deel, dat is zo kwijtgeraakt of zo ergens. En als het ook fijn is voor ons allemaal, dan mogen we er ook met z'n allen misschien wel een beetje wat voor over hebben. Ik vind het zo pijnlijk eigenlijk. Fijn voor jou dat je het zo hebt opgelost. Maar ook zo pijnlijk dat eigenlijk de uitkomst is. Dankjewel. Sandra. Ja, ik ben het helemaal eens. En ik denk dat daarom het ook belangrijk is dat we met elkaar ook gaan kijken van ja, hoe ga je dat ook eerlijker verdelen? Hè? Want ja, er zijn ook bedrijven die juist meer investeren in hun. Want overal zijn tekorten, nou laten we er ook gebruik van maken. En ik denk dat er ook wel iets is in onze samenleving dat als we het hebben over studeren, dan denken we vaak aan de universiteit of het hbo. Terwijl dat hoeft helemaal niet. We hebben grote tekorten ook bij het mbo. En een, weet je wel, praktisch geschoolde, daar kun je ook heel veel geld in verdienen. Dus het is ook iets met elkaar om het erover te hebben. Van, het gaat niet om hoe hoog jouw diploma is gekomen of hoe lang je hebt gestudeerd. Het gaat er vooral om dat je iets doet wat je leuk vindt en dat je daarvoor kan studeren. En ook het mbo is ook gewoon een studie. En laten we ook gewoon met het bedrijfsleven kijken van ja, zijn er die tekorten? En we hebben er allemaal wat aan. Dus we moeten er ook creatiever naar gaan kijken hoe we zorgen dat we die pot, onze samenlevingspot, groter maken. Dank u wel. Punt. Iemand heeft hier een vraag? Het is net of bijna Sandra in mijn hoofd kan kijken. Ik lees net een rapport. Waar stond die nou? En het gaat eigenlijk om een stukje voorkomen is beter dan genezen. Je hebt het net over mbo en in dit rapport, welk rapport gaat over wat staat er? Actieplan jongeren en geld. Blijkt dat mbo-studenten heel veel geld laten liggen. Doordat ze gewoon onwetend zijn over vormen van studiefinanciering. Vooral als je een heel laag inkomen hebt. We hebben het net gehad over sociaal-economische klassen van sommige jongeren. Ja. Heel veel jongeren hebben het overigens gered. Ondanks dat ze uit best wel slechte economische situatie thuis kwamen. Maar wat kunnen we nog meer doen? Hè? We kunnen die systeem omverwerpen, Rutte naar huis sturen, weet ik veel. Maar er ligt nog een heleboel, vooral voor mbo-jongeren, waar ze geen gebruik van maken. Dus hoe kunnen we, totdat het systeem verandert, toch die kleine, grote aanpakken die er zijn, verzilveren? Nou, dat brengt me inderdaad, is een heel mooi bruggetje om te kijken naar de toekomst. Want ik hoor meneer hier zeggen, actieplan 2022, 2023, waaruit blijkt dat heel veel mbo's geld laten liggen. Hoe kunnen we ervoor zorgen, welke haakjes en welke handvaten kunnen we die jongeren bieden? En hoe gaan we ervoor zorgen dat er in de toekomst, en ben ik vooral benieuwd naar jullie input, uiteraard ook van het publiek, om relatieve armoede uiteindelijk tegen te gaan. Maar laten we eerst beginnen met, blijkbaar, kennelijk zijn er volgens dat rapport heel veel jongeren die geld laten liggen. Ja, dat was laatst in het nieuws ook over de. Hoe, ja, dat hoe, gaat echt hoe over kunnen, de aanvullende hoe beurs die bijvoorbeeld dus ook. En sowieso de beurzen, er is weinig weet van. En dat is natuurlijk ook wel weer. We hebben in Nederland zijn we heel goed in instanties oprichten die allemaal voor iets anders verantwoordelijk zijn en allemaal wijzen naar elkaar van waarom doe jij dat niet? Dus de informatievoorziening is ook echt wel slecht, vind ik vaak. Vooral rondom studie en waar je allemaal recht op hebt, maar ook wat je moet regelen en wat je moet stopzetten en hoe het allemaal op. Dus daar valt een wereld te winnen. En dat is wel gewoon zo saai als om op te lossen als gewoon bepaalde schotten weghalen en betere systemen creëren. Nou, heel concreet, hoe gaan we dat doen? Gaan we een schot weghalen? Sowieso beter, wel goed om even te zeggen, ook naar aanleiding van nog de vorige vraag, is dat je hebt heel veel potjes in Nederland. We zijn heel goed in kleine potjes maken, maar niemand heeft het overzicht van al die potjes. Maar we hebben nu met vakbonden, dus ook met FNV, hebben we vakbeweging opgezet.nl. Kun je heen gaan. En dan kun je gewoon gratis gebruik maken van een loopbaancoach. En die wijst jou op alle potjes die er zijn om je om te scholen of bij te scholen of wat dan ook. En dat kun je gratis doen. En dan kun je. En dat zijn dingen waarvan ik denk, nou, dat helpt tenminste een beetje. Want dan kun je mensen individueel gewoon helpen met waar ze behoefte aan hebben. Ja. Dus dat zou kunnen. Maar meneer, verder. Ja. Dankjewel. Ja. Dankjewel voor deze inbreng. Maar meneer stelde ook een vraag. Hoe mag ik u aanspreken? Mohammed vroeg ook over, in specifiek over mbo-studenten. Nu is het zo, Stella, je hebt een kind op het. Je zoon zit volgens mij op het mbo.
En volgens het rapport, kennelijk zijn er heel veel mbo-studenten die heel wat geld laten liggen. Hoe pak jij dat aan? Heb jij een gesprek? Voel je dat thuis? Wat doe je heel praktisch om ervoor te zorgen dat hij in ieder geval geen geld misloopt? Nou, dankjewel voor deze tip. Ik wist dat dus niet. Kijk. En daar heb je het eigenlijk al. Ik weet het niet. Het enige wat ik voor mijn zoon persoonlijk heb geregeld is dat de zorgtoeslag te goed is. Dat hij goed overzicht heeft over zijn eigen rekening. Hij verdient zijn eigen geld, dus hij heeft een bijbaantje. En duo heeft hij. En voor de rest weet ik niet over de potjes. En ik denk dat het gewoon heel handig is dat er een goed reclamebureau gaat komen die gewoon heel duidelijk dat naar buiten gaat brengen waar die potjes allemaal zijn. En het klinkt ook weer zo stom, die potjes. Maar ik denk dat het ook belangrijk is dat mbo-leerlingen een voorbeeldfunctie krijgen waar ze naartoe kunnen groeien. En als dat dan iemand is die zeg maar het voorbeeld kan geven van, nou hier en hier kan je naartoe groeien. Ja. Ik denk dat een rolmodel? Een rolmodel. Ik kon even niet op het woord komen. Maar als er een rolmodel is en die kan iemand stimuleren, ik denk dat je dan ook een bepaald soort omdenken krijgt. Oké, nou heel praktisch. Sandra? Ja, ik heb nog wel een tip. Ja, weet je wat? Wat is je tip? Nee, kom maar. Jouw tips zijn altijd heel erg goed. Ja. Er zijn best wel wat jongeren zijn die een bijbaantje hebben, maar die nooit belastingaangifte doen. En op die manier ook geld laten liggen. Ja. Dus, weet je, ik zie hier wat jongeren ja knikken. Het is best wel heel veel. En inderdaad terecht wat je zegt, weet je, soms is dat saai. En het is, waarom wordt ook een tip gemaakt? Nee. Ik denk dat daar ook echt zo'n wereld in te winnen. Het zijn misschien hele kleine dingetjes, maar het scheelt wel of je ja. Je wel iets kan kopen, ja. Nou, misschien om aan te haken, want Mo en ik hebben gewoon zelf de flow van gedachten. Kijk, wat heel belangrijk is natuurlijk sowieso dat punt wat eerder werd genoemd. We hebben heel veel regelingen. Er wordt zo zeggen oerwoud gewoon. Terwijl als er iets is wat je nodig hebt om rond te komen, is orde in de chaos. Want daar begint het. En dat heeft even los van relatieve armoede. Gewoon iedereen zou moeten leren hoe ga je met je geld om. Want deze inflatie gaat iedereen raken. Misschien die kleine 10% dan niet, maar in die 90% zitten niet alleen maar mensen met een bijstandsniveau. Daar zitten wij ook tussen. Dus het is heel erg belangrijk dat we zorgen dat die regelingen overzichtelijker worden en minder. Ja. En dat dat gebundeld wordt. Maar daarnaast is denk ik ook wel, en dat is niet van vandaag op morgen geregeld, maar bijvoorbeeld we hebben de buurteams. Dat is natuurlijk nu een jaar gestart in Amsterdam, waarin eigenlijk je kan gewoon naar binnen lopen en dan kan je een vragen stellen en dan word je geholpen. Maar we hebben in Amsterdam en in heel veel steden heb je natuurlijk ook heel veel toffe organisaties. Nou, we zitten hier in Ergen, je hebt allerlei zelforganisaties. Die weten ook heel veel van hun eigen achterban, die komen ook met vragen. Dus op het moment dat je die schotten weghaalt, maar ook zorgt dat, in plaats van dat ik denk, ik ga Stella helpen, maar misschien weet ik ook drie regelingen niet. Als we nou allemaal proberen te zorgen dat mensen gezamenlijk naar die buurteams gaan en we daar, of waar dan ook, dat er gewoon één centraal punt is waar mensen met een vraag kunnen komen. En dat je dan gaat kijken van, klopt het wel? Of zijn er nog meer dingen waar je recht op hebt? En ik denk ook dat we met elkaar het gesprek aan moeten gaan om te hebben van, hoe ga jij daarmee om? Hoe ga jij überhaupt je maandbudget maken? Het is ook, weet je, als je het hip en happening wil maken, laten we die influencers gaan gebruiken die nu zeggen dat je crypto moet doen. Met, hoe ga je heel tof inkomsten en uitgaven? Misschien is dat nog wel, kunnen we met Arjen erover hebben. We nibben het ook gewoon influencers gaat gebruiken. Want uiteindelijk is dat natuurlijk wel het cruciale punt, hè? Want hoe ga je überhaupt met je geld om? Waar leer je dat? We hebben de week van het geld. En al die andere weken dan? Nou, ik heb hier een vraag. Ik heb wel iets te zeggen over de buurteams. Want ik doe onderzoek naar de samenwerking tussen het buurteam en een Spaarnam-buurt en informele partijen op het gebied van schuldaanpak. En wat ik heel erg merk in mijn onderzoek is dat het aanmeldteam bij het buurteam totaal niet op orde is. En dat de professionals in het sociaal domein elkaar niet goed kunnen vinden. En dat dat ook wel invloed heeft op de Amsterdam met schulden en het maatwerk wat moet worden ingezet. Zeker. Nee, ik denk dat heel goed jij bent van het buurteam volgens mij. Ik hoop niet dat ik je voor het blok zet, maar ik vind dat iedereen het recht moet hebben om te kunnen reageren. Herken jij je in het verhaal? Maar ik vind wel. Ja, je vindt het belangrijk, maar wacht, even zijn verhaal. Hij werkt nu bij een buurteam, wat zou maar zeggen, vorig jaar is ingesteld door Amsterdam. Dus ik voel me ook verantwoordelijk nu voor hem, want hij kan er niks aan doen. Maar hij kan het ook zelf zeggen. Hopelijk, toch? Of niet? Ja, natuurlijk kan hij het zelf zeggen, maar dat is meer de schuld van...
Ja, nee, we zien dat. Ik zie een ontwikkeling. We bestaan inderdaad een jaar. Dat zeg je heel goed. Vorig jaar april. We hebben sinds kort geleden onze verjaardag gevierd. We bestaan nu een jaar. En, het wordt wel steeds beter. Inderdaad, terecht. Het aanmeldteam. Wordt het aanmeldteam overvraagd, merk ik in de praktijk. Er bellen gewoon heel veel Amsterdammers onze kant op, die gewoon hulp nodig hebben. Maar ik moet toegeven, want ik werk in Bosselommer, Erasmus Park om precies te zijn. Ik herken dat probleem daar weer niet. Jij geeft te kennen dat je in Sparendammer in die omgeving een onderzoek hebt gedaan, als het goed is, of niet? Je bent er nog mee bezig. Laten we even contacten uitwisselen, gegevens uitwisselen in dit geval. En even kijken van, ja, waar wringt de schoen? Wat maakt dat het daar niet goed loopt? Misschien kan ik het agenderen. Ik ben wel benieuwd naar de resultaten in dit geval. Maar ik zelf herken het niet in Bosselommer, moet ik toegeven. Er is juist een hele fijne samenwerking in alle eerlijkheid, ja. Mag ik dan... Uiteraard, Sandra, ja. Je mag reageren. Zeker. Maar als je zou zeggen, in de politiek ga je natuurlijk in omdat je gewoon een grote bek hebt en denkt dat je alles weet. Nee, maar ik ben heel benieuwd naar jouw onderzoek. Dus alsjeblieft, voed ons ook. Want kijk, het is een jaar begonnen en het is net als een soort huwelijk. Je gooit allerlei mensen en disciplines bij elkaar en nu moeten ze het met elkaar gaan doen. Ik bedoel, je moet dan ook elkaar een beetje leren kennen. En het is vooral ook investeren in vinden en verbinden. En er is echt nog een wereld te verbeteren. En zeker ook met die ontschotting. Maar even los dat we dan geen naam geven als buurteam. Ik denk wel dat het belangrijk is dat we gewoon één centraal punt hebben. En zorgen dat we elkaar gaan helpen om naar dat punt toe te gaan. Want nu hebben we zoveel punten, waardoor mensen gewoon door de boom het bos niet meer zien. Wacht, ik krijg de microfoon. Ik hou me vast dit keer. Je ziet dat er overal een beetje van die drempels zijn en problemen die we moeten gaan oplossen. Bijvoorbeeld als je een cliënt wilt gaan aanmelden bij een mentorum bijvoorbeeld, dat is er een wachtlijst van 33 weken. Je ziet dat het aanbod is zo en de vraag is dit. Je ziet het een beetje overal. Dit is een beetje iets waar Amsterdam, waar Nederland een beetje onder leidt. En aan de politiek, om te kijken van hoe kunnen we dit oplossen. We moeten ons er een beetje over gaan buigen. En kijken van welke oplossingen kunnen we aandragen die duurzaam zijn en die effectief zijn. Dankjewel. Sommige gesprekken kunnen zeker weten gevoerd worden, want er is ook namelijk een mogelijkheid om te gaan borrelen hierna. En als er mooie netwerkmogelijkheden zijn, zou ik zeggen, maak er vooral gebruik van. Ik zie nog meer mensen met een vraag. Ja, ik loop even naar je toe. Ga je gang. Ja, dank u wel. Het is niet heel pragmatisch gedacht, maar we hebben natuurlijk ook heel veel devolutie eigenlijk van sociale voorzieningen. Dus ook bijvoorbeeld hoe je met schulden omgaat. Het ligt niet bij de centrale overheid, waardoor het niet echt gestandaardiseerd is. Waardoor het misschien bij meneer van het buurtnetwerk, bij hem in de buurt heel goed gaat, maar dat het bij de Spaarndam buurt wat minder goed gaat. Ik vraag me af, want dat heeft natuurlijk ook te maken met neoliberalisme, dat we gewoon alle verantwoordelijkheden kleinschaliger maken, dat we het uitschuiven. En kunnen we niet een soort van verschuiving weer maken dat het weer gecentraliseerd wordt, in plaats van dat het nu echt gedevolueerd wordt? Hendrik? Ik krijg al de neoliberalisme vragen van je. Dat is chill. De tweede pas. Nou, ik weet niet. Kijk, de vraag of het meer gecentraliseerd moet worden, ja, daar kunnen hier links van mij denk ik daar ook wat over zeggen. Ik denk niet zelf dat het per se het probleem is dat de gemeenten dingen meer moeten doen, dat we die decentralisaties hebben gehad. Ik denk juist heel veel dingen juist goed is dat je dat in de buurt kan doen, dat je de mensen kent, dat je elkaar kent, los van alle problemen die je dan logischerwijs krijgt. De Rijksoverheid verprutst ook wel eens een aantal dingen, zullen we maar even zeggen. Wat ik denk dat wel het probleem is dat het Rijk wel bij een aantal dingen heeft gezegd, de gemeente gaat het nu doen, oh ja, en by the way, je moet het wel met 20% minder geld doen.
Ja, nou ja, dat mag ik niet meer zeggen, dus dat ga ik niet doen. In de maling genomen. En dat is natuurlijk wel een probleem. Dus ik denk dat de gemeente die dingen supergoed kan, maar ze moeten volgens mij wel het moet wel serieus genomen worden. Ja, Sandra? Ja, ik wacht er al op, ja. Het is natuurlijk ook dat we gewoon personeelstekorten hebben. Hè, ja. Ik bedoel, die wachtlijsten ook, het zit overal. We hebben gewoon te weinig mensen. En zeker ook als je kijkt naar wat de vraag van mensen is, wat jij ook al zegt. Het zijn complexe vragen. En we moeten gewoon veel meer de tijd kunnen hebben om mensen te helpen. Maar die tijd heb je nu niet, omdat er zoveel mensen aan de deur kloppen die hulp nodig hebben. Okay. En nou, ik geloof sowieso, ik werk wel eens voor het Rijk. Nou, daar is het helemaal bureaucratisch geregeld. En als het woord ontschotting, ik denk dat ze daar nog nooit van gehoord hebben. Okay. Idealistisch zou het moeten werken, maar ik zie het al helemaal daar misgaan. Dus ik denk dat het juist goed is wat jij ook al zegt, dat het gewoon dichtbij in de buurt is. Ja. Maar dan zitten we natuurlijk ook wel als iets nieuw is en ook gewoon van ja, kijk maar gewoon überhaupt op een verjaardag. Hoe vaak je wel niet hoort van maar ik ga daar en daarheen. Nou, we hebben nu ook weer een tip gekregen. Dit is natuurlijk ook gewoon het leven. En hoe meer we met elkaar ook praten en elkaar wijzen op wat je weet. Blijven praten. Deel vooral ook wat je weet. Dat is een hele mooie tip. Ik wil heel graag naar de toekomst. Namelijk ook, en om te kijken naar de toekomst ga ik even terug in het verleden. Namelijk naar een eerder gedeelte van het gesprek. Toen zei Hendrik, wat hebben wij eigenlijk gedaan om het af te dwingen? Toen zei ik, daar gaan we het zo meteen over hebben. Hendrik, dit is niet het moment. Welke punt wilde je net maken? Ik heb het al eerder gezegd, het punt wat ik wilde maken, is dat iets meer los van wat de gemeente moet doen om armoede tegen te gaan, is dat ik het bizar vind, gewoon echt het simpele feit bizar, dat je in Nederland werkt en een toeslag nodig hebt om je huur te kunnen betalen, of een toeslag nodig hebt om je zorg te kunnen betalen. Je vroeg even, loont werken voor heel veel mensen? Nee, we hebben dat super goedkoop gemaakt. Okay. De overheid kan doen en laten wat ze wil. Dit is een super ouderwets praatje wat ik aan het houden ben. Maar als we er niet voor zorgen dat je fatsoenlijk, dat je genoeg uren kan werken en genoeg goed betaalde uren kan werken, wat gewoon fatsoenlijk betaald is, dan kunnen we blijven dweilen met elkaar wat we willen. Maar dan gaan die problemen gewoon blijven komen. En daar zit echt, echt een issue. En dat issue gaat nu ook de komende tijd ook nog groter worden. Want het lukt de vakbonden niet om genoeg loonsverhoging af te spreken om de inflatie alleen al bij te houden. En dat komt gewoon nu op ons af. En daar vind ik echt de vraag. Ja, stel de vraag maar. Ja, nou ja, dan vind ik echt de vraag. Die vakbonden zijn allemaal ouderwetse dingen en dat vind ik ook. Maar zijn we met elkaar, doen we er genoeg aan? Of kijken we vooral naar die lui bij de vakbond dat die het voor ons moeten fixen? Of zijn we bereid om er zelf ook wat extra voor te gaan doen? Justine, fixen jullie het eigenlijk wel? Nee. Hendrik vindt van niet. Justine, maar je mag reageren. Je mag reageren. Nee, je wel. Nee, ja. Kijk, wij hebben te maken met dalende ledenaantallen, dalende inkomsten. En het feit dat als je aan een tafel zit, want zo heet dat dan, en je moet onderhandelen en wij hebben minder leden, dat we minder sterk zijn. Zo is het gewoon echt. Je onderhandelingspositie wordt gewoon zwakker. Dus we doen ons best. En ik ben het helemaal eens. Ik denk als je zelf naar jezelf kijkt en ook richting dat maatwerk en decentralisatie. Het zou misschien niet moeten hoeven, maar ik denk dat als je kijkt binnen wat kun jij doen als persoon binnen je eigen omgeving, dan is het elkaar wijzen op beurzen of en dat ook doorvertellen. Ik hoor best wel vaak van mensen dat ze zeggen, ik zag dat die op omvallen stond. En dan denk ik, ja, maar wat heb je dan gedaan, weet je? En dus Justine, afgezien van het feit dat ook Rutte schuld is het ook soms misschien kunnen we zelf meer doen. We kunnen zelf meer doen, maar je zegt ook er is een daling in het ledenaantal. Ja. Is dat misschien ook niet de kip en ei verhaal? Dat mensen vinden je doet al te weinig voor ons, dus er zijn minder leden. Omdat je überhaupt al van het al te weinig had gedaan. Dan kom je een beetje op het probleem waar we mee zitten. Je kan natuurlijk weinig investeren in je eigen club om zichtbaarheid te ontwikkelen als je te maken hebt met dalende inkomsten. Nou ja, goed, dalende inkomsten komt ook door een daling van het aantal leden. En hoe komt het
Het is niet meer vanzelfsprekend dat je lid wordt van de vakbond bij ons. Leg het uit, waarom is dat niet meer vanzelfsprekend? Nou ja, mensen denken vaker, oh, ik regel het misschien zelf wel. Ja. Of ik zie het nut er niet van in, het is best duur vakbondslidmaatschap. Wat krijg ik er nou eigenlijk voor terug? En vroeger was dat meer vanzelfsprekend. Was je toch meer dat samengevoel op de werkvloer. En nu ben je toch meer in je uppie iets aan het doen. Ja. Mag ik nog één ding aanvullen? Je mag zeker weten één ding nog aanvullen. Ik verwacht er twee trouwens, maar goed, begin maar met één. Dat is een belangrijk punt natuurlijk, die ledenaantallen. En wat, maar als we even kijken, we hebben in maart de verkiezingen gehad hier in Amsterdam. 40% van de mensen is maar gaan stemmen, dus 60% van de mensen niet. Ja. En landelijk is het misschien ietsjes meer, maar als je dan hebt over wat kunnen we zelf doen, dat is in ieder geval, ook al denk je, ik heb een scheidhekel aan ze allemaal, want we hebben het ook steeds hier over de overheid, maar het zijn echt verschillende partijen en je krijgt echt ook andere uitkomsten als er andere mixes komen. Ja. Dat is stap 1. We kunnen in ieder geval naar die stembus. We lopen dus dat in een land waar het mag. Ja. Dus laten we alsjeblieft, dat is echt één ding wat ik zo erg hoop over vier, gewoon zelf als raadslid dan over 4 jaar, dat percentage omhoog gaat. Ja. Maar we hebben daartussen natuurlijk ook nog een provinciale statenverkiezing volgend jaar. Maar dan kan ik die ook weer dezelfde de Eerste Kamer. Hè? Wacht, dat is een heel belangrijk punt. Ja? De provinciale staten kiest de Eerste Kamer. Dat en de Eerste Kamer indirecte verkiezing voor de Eerste Kamer. Dus via de staten. Dat weten we inmiddels. Maar ja, maar dan moet je dus ook nog naar die stembus gaan. Maar de vraag is ik zou in feite dezelfde vraag kunnen stellen die ik ook aan Justine stelde. Je zegt er is een opkomst van maar 40%. Is dat misschien ook niet weer het kip-en-ei verhaal? Ja. Mensen hebben vertrouwen verloren in de politiek, omdat de politiek misschien te weinig voor hen heeft gedaan. Ja, maar zeker. Ja, maar dat geef je toe? De politiek heeft te weinig gedaan? Nou, we hebben een hele toeslagenaffaire gehad en er zitten dezelfde poppetjes. Maar daar hebben we natuurlijk ook zelf voor gekozen, omdat we sommige mensen niet zijn gaan stemmen. Dus dat is ook waarom ik zei, van ja, het gaat om partijen, niet per se over de overheid. Ja. Want je kunt echt wel een verschil, zou je kunnen maken als we, laten we zeggen, met z'n allen in ieder geval naar die stembus gaan, los van wat je dan stemt. Oké, en hoe ga je mensen mobiliseren om te stemmen op, volgens jou dan, de juiste partijen? Ik neem aan dat je daarmee bedoelt Partij van de Arbeid. Nee. Ik vind het überhaupt gewoon, tuurlijk, PvdA, nee. Maar het gaat hier vooral om stemmen. Ik bedoel, uiteindelijk, als jij op wel Rutte wil stemmen, ook goed, maar doe het dan wel gewoon met dat je denkt, ik heb hier ingelezen en ik vind het een goed idee. Oké, maar daar begin punt, je eigenlijk Stella. Al. Dat heel veel mensen, jong, oud, maakt niet uit, lezen zich niet meer in de politiek. Dus de politiek, de mensen die achter de politiek zitten, die moeten meer hun gezicht laten zien. Waarom stemt iedereen op Marjolein Moorman? Omdat Marjolein Moorman heel zichtbaar was in verschillende series. Dan hebben we het over toegankelijkheid. En zij is toegankelijk, zij heeft haar gezicht laten zien, waardoor er wel een verschil kwam op scholen. Hè, met klassen, met schuldig, met, nou noem het, nou schuldig niet, maar met klassen, liet ze het wel heel duidelijk zien. Dus ik denk ook dat het ligt aan de mensen die achter de politiek zitten, meer naar buiten toe moeten treden en dat je dan gaat stemmen. Wie in de zaal heeft niet gestemd uit frustratie of uit ontevredenheid? En wilt erover vertellen ook? Ja, u wilt erover vertellen? Want u stak meteen uw vinger op. Ja, er is genoeg ongenoegen. Ik ben Lia Rotteveel en ik woon in Graft. Dus dat is gemeente Alkmaar. Ik wilde graag gaan stemmen. En ik ging op stemwijzer kijken. Maar er was helemaal niks bij Alkmaar op stemwijzer. Ik kon nergens op inlezen. Ik kon nergens kijken van wat heeft die voor achtergrond? Wat heeft die voor bedoelingen? Helemaal niets was er. Dus ik had zoiets van waar moet ik nu op stemmen? Dus ik heb niet gestemd. Dank u wel voor uw inbreng. Dan brengt mij toch weer dan naar het stukje toegankelijkheid. Kennelijk doet de politiek te weinig aan toegankelijkheid of heeft het te weinig succes. Mohammed had ook nog een vraag. Dat zegt ze iets met Mohammed en Bergen. Nee, maar ik blijf toch wel een beetje bij mijn eigen sfeer denken. En dat is wat doe je er zelf aan? Kijk, het komt iedere keer weer terug, hè? Het stemmen, maar heel veel andere dingen. We leven in een tijdperk waar kennis wordt op rapen ligt. Hè? Kijk naar Google, je kan echt gigantisch veel doen. Maar tegelijkertijd maken we best wel heel veel domme keuzes. Maken we keuzes, onder andere op ons stemgedrag. Het niet stemmen, et cetera, et cetera, et cetera. Mijn vraag daarop is, wat maakt het dat we anno 2022 als maatschappij ook lui zijn geworden, waardoor we gewoon echt maatschappelijke punten, maatschappelijke dingen die ons allemaal aangaan, op een of andere manier links laten liggen?
Nadruk op links was niet de bedoeling, maar waar komt dat vandaan? Kijk, we kunnen schoppen tegen systemen, we kunnen zeggen dat de politiek deugt niet, et cetera, maar wij zijn de politiek. We stemmen, we zijn wel of niet maatschappelijk actief, et cetera, et cetera. Ik wil daar echt over hebben, want daar begint het eigenlijk. Het gebeurt allemaal tussen die twee oortjes en daar ligt volgens mij ook een fundament. Dus het systeem maken we ook weer aan de ene kant weer zelf. Wat is de concrete vraag? Ja, we missen heel veel, volgens mij in deze huidige maatschappij, missen we gewoon heel veel goeroes, om het zo maar te noemen. Hè. Ik wil het geen activist noemen, maar de goeroes die ons meenemen, die mensen wakker schudden en die mensen, die burgerschap, die verantwoordelijkheid. Nee, ik weet niet, dat de rolmodel is een beetje uitgehold begrippen aan het worden als je het aan mij vraagt. Ja, ik denk dat je gewoon tegen elkaar zegt, we wonen in dit land. Ja, jullie zijn same minds, hè? Jij begon al gelijk over influencers. Maar is dat... We wonen in dit land, we zijn met z'n allen verantwoordelijkheid voor dit land. Dat vuurtje weer aan gaat wakken. Oké, het vuurtje weer aanwakken, dat wij weer verantwoordelijk zijn. Hoe gaan wij onze schouders eronder zetten? Ik ga jullie zo meteen één voor één af, dus denk er maar even over na. Hoe gaan wij onze schouders eronder zetten? Ik ga weer terug naar het onderwerp, relatieve armoede. Onder mensen die misschien niet zichtbaar zijn, omdat ze leven onder relatieve armoede. Om die op weg te helpen en dit probleem van relatieve armoede te verkleinen. Stella. Nou, ik denk de dialoog met elkaar aan te gaan, net zoals dat we nu hier met elkaar zitten. Dan heb je toch dat je met een kleine groep alweer die knop op een bepaalde manier omzet. Dus de dialoog aangaan, dat is één. De dialoog, denk ik echt dat het allerbelangrijkste is. Ik wil een concrete voorstel, de dialoog aangaan, dat is één. Hoe bedoel je verder een voorbeeld? Nee, ik wil naar concrete punten. Je zegt dialoog aangaan, dat is één. Ik noem het alleen op. Ja? Ja, en ik denk daarbij, moet ik even goed nadenken. Ik ben even van me apropos. Ik geef hem even. Je mag hem zo verder beantwoorden. Sandra? Ja, ik denk een ervaringsdeskundige gebruiken. Dat roep jij natuurlijk ook altijd. Ik denk dat heel belangrijk is dat we ook gewoon niet over mensen praten, maar met mensen. Want dan haal je ook de verhalen op van hey, hebben we hier met z'n allen over nagedacht? Ja. Dus vind ook gewoon de raadsleden, ga stemmen. En wat kun je dus zelf doen als individu en als gemeenschap? Dus het bespreekbaar maken. We moeten natuurlijk systemisch ook ons gaan verenigen en al die heilige huisjes doortrappen. En daarnaast is het denk ik ook heel erg belangrijk dat we... Natuurlijk kun je soms zeggen, we hebben het vandaag ook gehad over, we voelen ons genaaid en het is allemaal heel erg stom. In de maling genomen, ja. In de maling genomen, ja, sorry, dat blijft nou hangen aan die kant. Maar, en ik denk dat dat vuurtje aanwakkeren, dat wel een heel belangrijk punt is, wat Mo ook zegt. Van, laten we elkaar ook blijven oppeppen. Hè? Als je ziet, van, je mag best een dag... Als ik kijk, ik heb 12 jaar over gedaan om die 100.000 euro schuld weg te werken. Ja. En dat was echt niet een pretje, hè? Verre weg van zelfs. Maar het enige wat mij, zou maar zeggen, heeft laten dat vuurtje blijft, dat aan is blijven staan, is wel het feit dat ik gewoon af en toe echt ergens een soort foetushouding in een hoekje zat te huilen. Van, oh my god, wat is het zielig, wat ben ik zielig en wat is leven kut. En daarna was er dan wel weer een vriendin die zei van, oké, San, nu snap out of it en ga met die banaan, want je moet toch door. Ja. En als we dat ook, weet je, die mensen heb je ook om elkaar... Help elkaar ook. En je mag best die echt kut voelen, want het is ook echt kut. Maar het heeft geen zin om daardoor lam geslagen te zijn. Dus laten we bij elkaar vuurtjes aanbakken. Dank je wel, Sandra. Yes. Volgens mij lukt dat jou wel. Noeska, heb jij concrete tips voor de toekomst als het gaat om relatieve armoede en dat te verkleinen vooral? Ik denk dat er al heel veel gezegd is dat je vanuit de dialoog moet vertrekken en dat je moet proberen om zoveel mogelijk elkaar in de ogen te blijven kijken. Want dan kan je ook meer empathie voelen. En dat je ook op systeemniveau dan dat gaat creëren, zodat je systemen creëert waarin het normaler en met meer gewoonte gehandeld wordt. Dan kan je een voorbeeld paraat als het zou gaan om een systeemverandering? Nou ja, dat gaat dan meer over het landelijk beleid misschien. Ja. Want met de plaatjes van het Nibud zien we dat er huishoudtypes echt tekort
komen maandelijks. En dat die tekorten fors zijn. En dat is niet met aanvullend gemeentebeleid makkelijk op te plussen. Dus dan moet je echt gaan kijken naar wat kunnen we op systeemniveau gaan doen. En ja, het is dan aan de, niet aan mij om daar iets over te zeggen, maar nou, om daar samen iets over... Zeg maar, ik kan wel zeggen, daar moeten we een manier voor bedenken, zodat iedereen daar wat aan kan bijdragen. En, maar jij noemde volgens mij aan het begin het bedrag van 800 euro. Hè? Was jij dat die dat zei? Ja, ongeveer 700 euro per maand, iets meer. Wat jongeren die in de bijstand zitten tussen de 18 en de 23 maandelijks tekortkomen. Ja, dat is veel. Prijsbel 2022 januari, ja. Ja. Hendrik, jij wilt reageren? Mag ik dan is die iets langer denktijd. Mag ik dan de twee systemische dingen doen die we moeten fixen? Als jij dat wil doen, mag je dat zeker doen. Want ik ben benieuwd. Je durft het niet te zeggen. Heel twee. Eén, volgens gewoon het minimumloon en de bijstand, dat moet gewoon hoger. Hoeveel dus hoger? Als wij met elkaar, hè? Noem eens een bedrag. Hoeveel hoger? Noem het een procenten. Moet het verhogen met 20, 30, 40 procent? Ja, een procentje of 30, ja. Procentje of 30 omhoog? Ja. Oké. Okay. Eigenlijk wel. Ja. Als je onder de relatieve armoedegrens uit wil komen, moet je eigenlijk 30 procent moet die omhoog. Oké. Okay. Dan ga je me verbeteren. Nee. Ik doe een aanvulling. Ik weet namelijk dat er vanuit dat dacht ik. Voor zover ik weet was het 65% van het modaal inkomen. Dat was toen het werd opgezet, dat was het bijstandniveau. Ja. En nu is dat zeer gedaald. Dus je zou kunnen nagaan wat zou dan een redelijk bedrag zijn ten aanzien van een modaal inkomen. Dus het was 65% van het modale inkomen en het is nu gedaald, zeg je? Ja, volgens mij is het, maar ik durf er niet mijn vinger op te leggen hoeveel het precies was, maar volgens mij vond de 40 of zo. Ja, maar het is een flinke daling. Het is een daling van 25%. Ja. Precies. Ja, dus het wordt alleen maar meer. Okay. Het moet gewoon dat is één systemische verandering. Het moet echt met 30% omhoog. Met 30% omhoog. Dus minimaal. Dat is één. De tweede systemische verandering. Het tweede is dat we sinds kort weten dat in Nederland hoe hoger je inkomen, en vooral de allerhoogste inkomens, hoe minder belasting je betaalt. Ja. En dat de middeninkomens en de lage inkomens de meeste belasting betalen. Dus de tweede wat we volgens mij, misschien ben ik gek hoor, redelijkerwijs zouden kunnen doen, is daar een klein beetje verandering in brengen. Dat die zeker die rijkste 1% iets meer gaat lappen en dat het aan de onderkant wat minder is. Dat zijn gewoon dingen die je kan doen om mensen die nu daar in de problemen komen, gewoon te helpen. En dan moeten we aan de bovenkant wat meer met elkaar betalen. Ja, prima. Doen. Ja, dat doe je door en die vermogensbelasting. Ja, dat doe je door die luisterbelasting. Sandra, heb je een eigen huis? Ja, volgens mij een OZB. Oké. Stella, ja? Wat ik ook nog wil zeggen is, wat ik denk op dat geld in te gaan, al die potjes die er zijn. In de ene provincie is het, in Amsterdam is het allemaal heel goed geregeld. Maar voordat je weet hoe dat systeem werkt, is het vrij moeilijk. Dus ik denk dat al die potjes door heel Nederland ook afgeschaft moeten worden. Want alles wordt ook in stand gehouden. Je hebt een leergeld, je hebt de stichting Jagerjobs. Je hebt zoveel stichtingen die eigenlijk, waardoor je eigenlijk een armoedeindustrie krijgt en een schuldenindustrie krijgt. Dus, interessant, ja. En dat vind ik best heftig dat je. Ja, dus je spreekt over een armoedeindustrie, bijvoorbeeld stichting Jagerjob. Vind ik heel goed, hè? Het is supergoed als je. Stichting Jagerjob is trouwens een stichting, sorry, ik onderbreek. Ja. Dat kinderen die alsnog een cadeau kunnen krijgen op het moment dat hun ouders niet genoeg zouden verdienen om een cadeau zelf te kunnen betalen. Ja, heb je dat goed samengevat? Ja, heb je heel goed. En daar valt ook leergeld onder. Daar valt Jantje Betnee. Nog een aantal. Sam heet dat. Nou, als je dat gaat, dan als je eenmaal in daar aangemeld bent, dan draait dat hele circus om je heen als gezin. Dus dan krijg je gewoon veel meer toebedeeld dan als je je niet hebt aangemeld. Maar ik denk dat het op een gegeven moment moet stoppen dat soort organisaties niet meer moeten bestaan om daar een beroep op te moeten doen. Snap je? Dus ik denk net zoals een voedselbank, supergoed dat er een voedselbank is. Ja. Het is natuurlijk tot de zotte dat we naar de voedselbank moeten gaan. En voordat je bij de voedselbank komt, dan moet je eerst alle gegevens, dus al je financiële dingen worden allemaal ingeklopt bij de voedselbank. Als dat eenmaal bij die voedselbank is gedaan, prima dat het daar is gedaan. Maar dan moet het niet weer een keertje ergens anders ook weer worden gedaan. Dus alles wordt min of meer in stand gehouden. En ik denk dat daar een halt op moet komen,
waardoor mensen gewoon op een normale manier kunnen leven en dat ze gewoon waardig door het leven kunnen gaan. Dan afhankelijk moeten zijn. Maar van komt het ook niet uit noodzaak of juist uit het falende beleid van de overheid misschien? Falend van de overheid. Ja, en eigenlijk zeg je, als ik het goed begrijp, dat het misschien wel wordt gemaskeerd door al die stichtingen. Ja. En dan komt het echte probleem niet naar boven. Precies, precies. En als al die stichtingen zouden wegvallen, dat hoop ik natuurlijk niet voor alle gezinnen, dan komt het pas naar boven. Maar nu wordt alles met potjes, daarom heb ik een hekel gekregen aan al die potjes, die goed zijn dat ze er zijn, maar het wordt wel in stand gehouden daardoor. Dankjewel voor je inbreng. Ja. Ik ga iedereen langs. Ja, jij ontspringt de dans ook niet, Justine. Nou, dan, want er zijn heel veel mooie dingen gezegd. En ik sluit me natuurlijk ook helemaal aan bij wat Hendrik zegt. Maar wat mij heel erg aansprak aan de titel eigenlijk van deze bijeenkomst is het nieuwe normaal. En dat is wat ik ook al vaker roep. Is dit, weet je, dat we ons wat vaker af mogen vragen, is dit nu eigenlijk normaal? Dat we zulke hoge woonlasten hebben, dat we superveel kinderen in armoede opgroeien in Nederland, dat we enorme studieschulden hebben. En dan denk ik, als we ons allemaal iets vaker misschien af zouden vragen van, is dit nou eigenlijk normaal? Want op een gegeven moment wordt het bijna normaal hoeveel huur je betaalt. En bepaalde situaties. Maar is dit het wel? En dan vervolgens zou eigenlijk mijn vervolgadvies zijn, juist om die dingen te bereiken, die systeemverandering en eigenlijk alles wat er bereikt moet worden, zouden we echt moeten zeggen, oké, ga de straat op. Ja, het is een beetje misschien een heel ook pragmatisch verzoek. Ga de straat op. Het werkt wel. Als je kijkt naar het leenstelsel afschaffen, het is gewoon jaren doordrukken en protesteren en echt gewoon doorzeuren. En het is gelukt. En is het een oproep om te demonstreren? Nou, het is een oproep om je aan te sluiten bij iets, je te verenigen, te staken. Want je hebt woonprotesten. Nou, er komen nu uiteindelijk best wel veel mensen op af. Maar er waren ook heel lang geen woonprotesten. Want jij bent van het CNV. Ja, het zit iets meer in me. Wat zeg je? Actie voeren. Stel je voor dat je dat nu zou moeten meegeven. Welke actie zou op de agenda moeten staan als eerste? Oh, god, ja, zoveel. Noem er eentje op. Nou, het minimumloon, bijvoorbeeld. Dus we moeten de straat op om te strijden tegen... Nou ja, als iedereen een hoger minimumloon zou krijgen, dan zouden de uitkeringen omhoog gaan. Dan zouden mensen een beter bestaan krijgen. Ik denk dat... In die zin is Amsterdam volgens mij wel 100. Een voorbeeld, hè? Want in Amsterdam, als je werk voor de gemeente krijgt, is het €14. En volgens mij is het landelijk veel lager. Amsterdam doet het al, maar dat geldt alleen maar voor de eigen mensen. Want we kunnen niet verplichten dat Schiphol dat doet. Of dat een koffiezaak of die bakker met zijn brood van €8 doet. €8. Nou, dus dan maar zeggen, als je voor de gemeente werkt, de gemeente geeft het goede voorbeeld. Dus dan wel. Maar bedrijven, daar gaan we niet over. Dus dan moet je toch naar die stembus en je aanmelden en verenigen bij een vakbond. Ik had nog één punt, omdat ik dacht... Je wilt nog één punt maken, kort. Want ik heb ook nog twee vragen uit het publiek. Wat je zelf en we moeten daarna afronden. Wat je zelf ook nog kan doen, en dat moeten we met elkaar doen, want het is ook een beetje saai. Nibud maakt altijd van die lijstjes. Wat komt erin, wat gaat eruit? En dat is niet hip en happening, maar het is wel heel belangrijk. En dat moeten we ook met elkaar blijven bespreken. Van hoe doe je dat nou eigenlijk bezuinigen? En hoe ga je nou eigenlijk, hoe ga je met je geld om? Dat is eigenlijk de vraag. Want ik heb ook vrienden die wel uit een goed gezin komen en eigenlijk zich nooit zorgen hebben hoeven maken. En die pinnen bijvoorbeeld maar. En dan zeggen ze wel eens, ik kan vanavond niet aan het eten. Want nu moet ik even wachten tot mijn salaris is gestort. Denk ik, hoe dan? Want je hebt echt heel veel geld. Maar zelfs zij kunnen niet met hun geld omgaan. Dus daar ligt ook iets wat we met elkaar kunnen bespreken. Punt gemaakt. Ik ga nog twee vragen. Oké. Omdat je zo aandringt, drie vragen nog oppikken. Jij wil ook een vraag stellen, toch? Ik ga gewoon op volgorde. Jij was eerst, daarna ben jij en daarna ben jij. Want ik sta namelijk ook voor de klas. Dan hou ik ook gewoon een volgorde aan. Ja, ga je gang. Goedendag, ik ben Julian. Ik kom uit Gouda. Zoals we weten, Ahold Delhaize is een van de grootste bedrijven van Nederland. Met heel veel mensen die in de uitvoerende tak werken. Zoals distributiemensen, vakkenvullers, kasmedewerkers. En dat zijn ook veel mensen die dus in de nieuwe relatieve armoede tak zitten. Ondanks dat dus zoveel mensen dus arm zijn bij dit bedrijf, heeft het bedrijf de afgelopen paar jaar recordwinsten gehaald. En die recordwinsten die zijn dus niet naar medewerkers gegaan, maar die zijn dus naar grote aandeelhouders gegaan in een heel ver weg land of zoiets. Hoe denkt het panel van dat dit soort bedrijven dus
misschien moeten gestimuleerd worden om weer geld uit te geven weer aan het personeel in Nederland. Nou, hoe kunnen we deze bedrijven stimuleren, Justine? Nou ja, heel kort. Sowieso zijn wij heel erg voor dat je winst ook gaat verdelen inmiddels over medewerkers. Dus dat je daar ook in meedeelt. De ander is, je kan je aansluiten bij de ondernemingsraad. Dat is meer een soort van intern. Ja. Dus als je daar je stem laat horen, kan je... Ja goed, je kan natuurlijk niet alles veranderen, maar je kan wel heel veel aankaarten. Dus okay, dat zal een begin zijn. Dus als Ahold gewoon winst eerlijk zou verdelen onder alle werknemers? Ja, en je verhaal laten horen. Dat werkt ook altijd wel heel goed. Dus echt laten horen wat de problemen zijn bij mensen en het een gezicht geven. En zo wil het ook nog wel eens wat afdwingen. Dankjewel. Naar de tweede vraag. Ja, dat... Meneer Wiepen, ja? Ja. Nou, dat nieuwe armoede is door de neoliberalisme gekomen. Dus, maar het feit is dat meer dan 50% van onze bevolking stemt neoliberalisme. Dus hoe kunnen we hen bewust maken hiervan? Hoe kunnen we hun bewust maken? Volgens mij is die vraag eerder ook al een vraag gesteld die er heel erg op lijkt. Om inderdaad ook te stemmen op andere partijen dan bijvoorbeeld de gevestigde partijen. Sandra, ja, die de vraag voor mij beantwoord. Zijn we dan één keer heel kort kunnen samenvatten? Nou, ik denk dat het belangrijk is, want het is een heel belangrijk punt. Enerzijds, want stellen ze ook al, en die mevrouw in Alkmaar, die kon wel de stemwijzer niet eens vinden. Dus we moeten met elkaar heel veel gesprekken aangaan, denk ik. Maar het is belangrijk om ook gewoon in het onderwijs daar veel meer aandacht aan te besteden. Maar ook met elkaar, met je vriendengroep, influencers gebruiken. Om ook duidelijk te maken van waar gaat het over. En ik denk dat als wij nu met elkaar in ieder geval afspreken dat we niet steeds hebben over de overheid doet het fout. Maar gewoon de partijen bij hun naam voeren, of in ieder geval dit kabinet bijvoorbeeld. Ja. Want dan maak je ook een soort van, geef je ook een gezicht aan dat er meer te kiezen valt. Punt gemaakt, dank u wel. Jij wilde ook een vraag stellen. Dank u wel. Uiteraard. Ja. Ik heb het heel vaak erover dat er dus zo'n lage opkomst is bij de stembureaus. En ik studeer zelf culturele antropologie. Dat betekent zeg maar dat je gaat kijken naar de verschillen en overeenkomsten tussen verschillende culturen. En dan reflecteer je ook op de westerse cultuur. En die is gewoon zo hyper geïndividualiseerd dat wij het alleen maar hebben over onze rechten, onze individuele rechten. Maar we hebben ook collectieve plichten. En dit klinkt misschien een beetje paradoxaal, want het kan geïnterpreteerd worden als een beetje antidemocratisch. Maar ik denk er ook heel vaak over van, moet het niet gewoon een soort stemplicht geïnstitutionaliseerd worden om zeg maar democratische representatie en daarmee de democratie in stand te houden? Want nu is er eigenlijk een tyranny of the corporate minority en hun billenlikkers, om het zomaar even heel onedel te beantwoorden. Dank u wel. De vraag is volgens mij, als ik hem in één zin zou mogen samenvatten, zou er een stemplicht moeten zijn? Nou, Sandra, jij bent de enige die in de politiek zit. Kijk, een stemplicht werkt natuurlijk ook alleen maar als je dan ook weet waar je uit kunt kiezen. Dus het hangt natuurlijk wel met iets samen. Maar als je bijvoorbeeld, laten we gewoon een voorbeeld nemen over donorregistratie. Dat was vroeger automatisch, was je geen donorregistratiepersoon? Of was je niet geregistreerd als donor, ja. En nu is het omgedraaid. En je ziet dus dat ook gewoon heel vaak mensen vergeten om dat te doen. En dan denken, oh ja, dat ging ik nog doen, doe ik niet. Het is omgedraaid en er zijn minder mensen die zich hebben teruggetrokken daaruit. Dus okay. Ik denk dat het wel kan helpen. Maar alleen maar op het moment dat je ook gewoon weet waar je uit kunt kiezen. Want dan schiet het nog steeds niks op. We hebben het vandaag gehad over, onder andere ook over stemplicht. Over de hypergeïndividualiseerde samenleving is ook genoemd. Maar we hebben het vooral gehad over relatieve armoede. En een groep die misschien niet altijd zichtbaar is. En die we wel vooruit willen helpen. We hebben inmiddels ook van onze gasten hebben we gehoord. Een aantal tips hebben we meegekregen. Sommige waren praktisch, sommige waren meer theoretisch. Maar ik hoop dat deze tips worden meegenomen. En uiteindelijk aan de juiste man worden gebracht. Want uiteindelijk gaat het ook om jouw seat at the table. Jouw seat at the table kan ervoor zorgen dat je inbreng hebt.
Dus ik wil heel graag daarom ook mijn gasten bedanken. Ik zou zeggen, geef een applaus voor Hendrik, Justine, Noeska, Sandra en Stella. Dank jullie wel voor jullie inbreng. Nou, ik heb begrepen dat er mensen zijn die onderzoek hebben gedaan, bijvoorbeeld in de Spaarndammerbuurt of werkzaam zijn in Bosselommer of like-minded zijn. Er is ook nog een mogelijkheid om te borrelen. Dus blijf vooral lekker chillen hier. Want na afloop van deze sessie gaan we met elkaar hopelijk in gesprek, maar dan veel informeler. Nou, jullie hebben geapplaudisseerd voor onze gasten, maar we hebben ook nog celebrations. Dus jullie krijgen van mij zometeen een heerlijk doosje celebrations als bedankje. En fijn dat jullie hier waren. En misschien moet het ook hebben inderdaad over suikertaxen. Maar goed, dat even weer terzijde. Dank jullie wel, allemaal.